Een hele goede morgen allemaal. Welkom bij dag 2 van de tweede voorrijdag. Wij hebben de eerste combinaties alweer in de baan. Met de oranje band nummer 32. Tieme van Starking, gereden door Iris Wijnstra. Tieme is een zoon van Ulbran 502 uit een moeder van Torben 466. Tieme is geboren in februari 2022, heeft een verwantschap van 17,48% en een schrofthoogte van 1,64 meter. Met de gele band hebben we nummer 33, Tije van Jentjes Pleerts. Tije wordt gereden door Famke Jongsma. Hij is een zoon van Jurre, 495, uit een moeder van Michiel, 442. Tije is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 18,26% en een schrofthoogte van 1,62 meter. Tweede dag van de tweede bezichtiging onder het zadel voor het Centraal Onderzoek. Deze beide dames laten de paarden al mooi rustig stappen, mooi ontspannen begin. Heel belangrijk dat een paard in een nieuwe omgeving ook makkelijk ontspannen wil beginnen. Dus ik stel voor, dames, dat jullie rustig een keer weer aandraven. En dan is het werk precies hetzelfde als de vorige keer. Good morning, everybody. Welcome to the second day of the viewing days. In the arena, we have number 32, Tieme van Starking. He is a son from Ulbran 502, out of a mare by Torben 466. His kinship is 17.84%. His height of withers is 1 meter and 64 centimeters. And he is presented by Iris Wijnstra. Also in the arena is number 33, Tije van Jentjes Pleerts. He is a son of Jurre 495, out of a mare by Michael 442. His kinship is 18.26%. His height of withers is 1 meter 62, and he is presented by Famke Jongsma. Je hoeft niet constant maar naar voren blijven draven. Maar schakel maar rustig een keer terug. Stap maar een keer. Zet maar een keer weer aan. Braaf. Juist. Iedere keer weer. Het gaat erom dat die paarden begrijpen wat jij met je hulpen doet. Zo. Dat is mooi. Daar tegenaan, Famke. Dat is een mooie houding. Juist. Daar, braaf. Daar kan hij zijn balans vinden. Oké, dat is goed, Iris. Dat is mooi. Ja, zo kan je mooi een keer corrigeren. Zo van, hé, hier blijven, er tegenaan lopen. Juist. Dat is een goede houding, hoor. En dat is ook een goed tempo wat je daar rijdt. Daar kan hij zijn balans vinden. Mooi, keurig. Dan hoor je hem ook niet lopen. Dus als hij goed in balans is, worden ze lichtvoetiger, meer gedragen. Een keer aangalopperen als je, een keer voorbereiden tenminste, dat je de hoek meeneemt om aan te galopperen of een wending. Mooi. Heel goed. Die houding, Iris. Zo. Neem de tijd. Ja. Zo. Goed. Al heel makkelijk in galop, hè, Iris? Pakt heel makkelijk aan zo. En nou in de galop ook een klein beetje liften in je binnenhand. Dat hij zich niet naar beneden er onderuit kruipt. Goed, Famke. Zo naar de hand door. Juist. Mooi. Keurig, dames. Zo werken, hè? Juist. Juist.
Ja, en dan zien Famke dat je met je binnenhand weer een beetje kwijt kan. Dat hij daar achteraan loopt. Ja, mooi. Een keer weer draven. Goed gedaan. Zo komt er al mooi wat meer controle en wat meer rust. Een keer in de stap. En een keer hand veranderen. Goed aan denken. Overgang naar de stap. Direct uitschuiven. Direct achteraan stappen. Wegschuiven. Rekken. Juist. Dat direct leren. Doorstappen. Doorstappen. Goed. Goed. Dat werkt. Ja, mooi. Dat werkt, Famke. Hand een beetje mee naar voren. Dat die neus nog een beetje meer wegdrukt naar voren. Maar zo leren dat ze rekken. Kan nog een tandje bij, Iris. Kan nog een tandje naar voren. Of die een keer aandribbelt, niet erg. Gewoon een keer zeggen, kom. Ja, ja, dat. Mooi, mooi, precies. Dat zou ik zeker rijden. Zo ja, zeker die stap. Zo, daar naartoe. Juist, dat is mooi. Zo wordt hij gelatener, Famke, in de bovenlijn. Dat is mooi. Zo doorstappen. Juist, juist. Heel goed. Kijk, dat is de bedoeling van stappen. Zo over de rug, achter de hand aan. Mooi. Door. Ja, druk dat maar weg. Zo, Iris, druk dat maar weg. Zo. Mooi. Mooi, kijk. Dat wordt stappen, hè. Dan voel je ook onder je dat je deining krijgt. Dat is stappen, hè. Goed gedaan. Daar moet de neus nog naar voren eruit gereden worden. Heel goed, hoor. Dat werkt. Kijk. Mooi. Bouw maar weer op. Naar een stukje draf. En daarna een stukje galop. Altijd om denken dat je het naar voren er tegenaan. Naar voren naar de hand toedrukt. Ja. Mooi. En dan schaak je een beetje terug en je drukt weer een beetje weg. Zo mee aan het werk. Mooi, Iris. Zo. Ja. Hey, deze houding, hè, Iris. Nou loopt hij mooi naar de loodlijn. Zacht maken, zo voorin. Ja, braaf. Goed. Dit werkt, Famke. Is goed, hoor. Een keer aangalopperen. Neem de tijd, hè. Mooi. Mooie overgang. Ja, ja. Dat is goed, Famke. Hou dat zo voor je uit, hoor. Ja, ja, braaf. Goed zo. Ja. Laat maar gaan. Braaf. Goed zo. Keurig. Juist. Heel zacht maken zo aan je hand. Daar trekt hij mooi aan, Iris. Dat is belangrijk. Zo, ja. Goed. Ja. Zo naar voren, hoor. Klein beetje buitenbeen, buitenbeen. Ho, pas op, pas op. Ja, gelukkig heb je stuur, Famke. Zo. Oké, juist. Ja, dat is goed, Iris. Juist. Zo erachteraan, hè. Mooi. Een keer weer draven. Braaf. Goed. Zo. Juist. En in het draven ga je maar rustig een keer afwenden. Geleidelijk aan de hals laten zakken. Geleidelijk aan. Hand mee laten nemen. Tempo wat rustiger. Ja, en dan nodig je hem uit in de hand, Iris, dat hij erin zakt. Zacht. Juist. Dat, ja. Goed. Goed. Daar achteraan, hoor. Zo. Dat is belangrijk. Keer stap. Mooi. Zo, ja. Ja. Oppassen, Famke, dat hij niet oprolt, hè. Iedere keer een beetje toedrukken met je benen en met je hand een keer naar voren. Anders dan rolt hij zich er te veel achter. Juist. Doe maar een keer stappen. Zo. En in de stap
doorstappen. Direct wenden, doorstappen. Dat ze leren rekken naar voren. Goed. Goed. Zo werken. Juist. Dat. Mooi. Leren stappen, leren marcheren. In de stap, als een paard zich zo mooi op lengte, zo actief doorstapt, dan komen alle gewrichten, alle spieren komen los. Juist. En aan de stap kun je aflezen hoe je je paard hebt geschoold. Braaf. Ja, scherp mogen ze zijn. Iris, dat is altijd goed. Mooi. Nou dames, dit was al een mooi begin van de dag. Als de dag zo verder gaat verlopen, dan zijn wij tevreden. Vrienden, bedankt voor jullie presentatie en jullie correcte voorstelling. Dank je wel. Dit was alweer groep nummer 1 van de tweede voorrijdag. De eigenaren van deze hengsten zullen zo meteen een terugkoppeling ontvangen van onze hengstenselectiecommissie, bestaande uit Piet Bergsma, Corrie Terpstra en Ellen van Gastel. Ik was net iets te snel, waardoor ik de fokker en eigenaar van Tieme van Starking ben vergeten te noemen. Dit is Starking BV uit Spannem. En voor Tijen van Jintjes Pleets is de fokker en eigenaar M. de Groot Houbijn uit Hillaard. En dan zijn de volgende hengsten ook alweer in de baan. Met nummer 34, Topper van het Hoge Mijnen. Topper is een zoon van Waander 512. Uit de merrie Zweltje Pracht Wopke 2b van Heike 482. Topper is geboren in april 2022. Heeft een verwantschap van 17,23% en een schofthoogte van 1,60 meter. Topper wordt voorgesteld door Jacob van der Heijden en hij draagt een oranje band. En Topper is gefokt door S. Heijink Wielens uit Vragender en in eigendom van Stoeterij Friese Visser uit Drachten en MCL Veurink uit Hengelo. Ja. En met de gele band hebben wij Tor Palermo RP. Tor is een zoon van Alwin 469. Uit de merrie Zegen van Snakkerstaten RP van Pier 448. Tor is geboren in maart 2022. Heeft een verwantschap van 18,46% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tor is gefokt en in eigendom van Rosanne Palermo uit Oude Meerdem en wordt voorgesteld door Meerte Pijper met de gele band om. And the next stallions are already in the arena. Number 34 is Topper van het Hoge Mijnen.
Topper is a son bij Wander 512 out of Mare Sveldje Pracht Wopke 2B, who is a daughter of Heike 482. Topper is born in April of 2022, has a kinship of 17.23% and a white height of withers of 1 meter and 60 centimeters. Topper is bred by S. Heijink Wielens from Vragender and owned by Stoeterij Friese Visser uit Drachten and MC L. Veurink from Hengelo. Topper is presented by Jacob van der Heijden, who is wearing the orange armband. With the yellow armband, we have Tor Palermo RP. Tor is a son by Alwin 469 out of Mare Segen van Snakkerstaten RP, who is a daughter of Pier 448. Tor is born in March of 2022, has a kinship of 18.46%, and his height of withers is 1 meter and 62 centimeters. Tor is bred and owned by Rosanne Palermo from Oude Meerdem and presented by Meerte Pijper. Klein beetje op je benen een keer iets aandrukken. Tik. Zo. Zo. Tikje met binnenbeen. En dan binnenhand een klein beetje voor je uithouden. Ja, daarheen. Tikkie. Klein tikkie. Juist. Zo. Ja, goed zo. Braaf. Dat je zich niet te gauw opkrult. Juist. Tikje met de hand naar voren. Zo. Juist. Dat wordt al beter, Jacob. Zo een beetje wenden. Zo een beetje hals erin laten zakken. Ja. Mooi. Dat wordt beter, Jacob. Daar achteraan, hè. Ja. Zo. Goed. Juist. Goed. Daar ook steeds een beetje in opvangen, Meerte. Klein beetje terug en dan weer weg. Dat je ook, braaf, dat je ook iets meer grip krijgt nog op de achterkant. Zo, ja, en er weer achteraan. Doe maar een keer een overgang naar de galop. Zo, ja. Ja, dat is wel een mooi stuk, Jacob. Dat is wel mooi. Zo erachteraan. Dat heeft hij echt nodig, hoor, dat je hem een beetje de hals uitgelegd krijgt, dat hij zich net een beetje oprekt in de bovenlijn. Ga maar mee, ga maar mee. Braaf. Zo. Oh. Klein beetje buitenbeen. En dan eerst ook in je houding een beetje lichter. En dat je hem even een beetje af laat rollen. Ga maar mee naar voren. Ja, druk hem maar rustig een pasje middengalop uit. Rol dat maar mooi naar voren af. Niet te zwaar gaan zitten, dat hij ook de rug kan gebruiken. Zo, ja, lekker. Zo lekker een beetje dat werk. Dat hij lekker naar voren zo af kan rollen. Mooi. Dat werk, hoor. Braaf. Juist. Ga daar maar in mee. Ja, dat wordt beter. Dan krijg je wat meer rek aan. Krijg je meer lengte aan het frame. Ja, goed. Weer een beetje opvangen, Meerte. Zo. Dat je draf niet te lang, niet te groot wordt. Maak maar een keer een overgang naar de stap. Braaf. Zo. Juist. Even weer rust. Even weer ontspannen. En in de stap ook echt naar voren doorschuiven. Ja. Dan doe maar vaak wenden, Jacob, dat hij uitgenodigd wordt in de wending naar voren, naar beneden te volgen. De hals nog meer weg kunnen krijgen. Dat gaat vanuit de wending makkelijker dan op de rechte lijn. Dat werkt. Iets actiever doorstappen, Meerte. Zoek die activiteit. Ja, door. Kan nog een beetje hand voor. Ja, druk dat maar een keer aan. Precies. Mooi. Daarheen, hoor. Daar wordt de hals horizontaler. Nou, dan een klein beetje de neus naar voren drukken.
Tik, kom, kom. Ja, goed gedaan. Super, super. Juist. Daarin meegaan. Zo, ja. Dat. Dat werkt, Mitte. Zo laat je hem beter scharnieren in zijn lichaam. Goed. Goed, dat wordt stappen. Daar wordt hij gelatener van boven. Ja, doorstappen. Wenden, Jacob. Deze heel veel wenden. Tot net zolang dat hij gelatener wordt in de bovenlijn. En de hele hals meeneemt naar voren. Ja, braaf. Dat werk. Zo, daar achteraan. Mooi. Goed, goed. Zie je dat? Nou zie je de hals van boven al een beetje veranderen. Juist. En dan valt die onderhals beter weg. Kijk, daar komt hij aan. Dat is beter. Dat is de bedoeling. Zo, daar achteraan hoor. Mooi. Keer weer aandraven. Rustig opbouwen. Even voelen met beenmitten. Niet eerst. Mooi, mooi. En nou pak je een klein beetje op aan de teugel. Ja, daar tegenaan. Zo werk je naar voren er tegenaan. Kijk maar naar het orenspel, dan heb je hem ook in de goede houding. Als hij de oortjes er mooi opzet, dan heb je de houding ook goed voor elkaar. Juist, daar achteraan, Jacob. Ja, zo krijg jij de hals er beter uit. En dan kan het paard zijn rug, achterbeen beter gebruiken. Krijg je nog meer afdruk en lossigheid. Ja, dat werkt hoor. Rij hem daar mooi achter de hand aan. Niet te veel binnen teugel. Druk aan vanuit je been. Zeg, kom, daar wil ik. Ja, mooi. Daar naartoe werken. Nou begint hij een beetje rek te krijgen van boven. Heel goed, heel goed. Die kant op, hè. Als je zover bent, galoppeer een keer aan. Zo. Ja, goed Mitte. Hou mooi stil op 2 teugels. Hou mooi stil in contact. Braaf. Ja. En iedere keer uitnodigen dat je de hand een beetje mee kan nemen. Dat ze op eigen benen komen. Ja, braaf. Ja, braaf. Dat is mooi werk, Mitte. Goed gedaan. Net ondersteunen met je binnenbeen, maar daar achteraan laten lopen. Ja, goed. Kijk. Mooi, Jacob. Dat werkt hoor. Geeft niks. Zo, ja. Kijk, daar begint die hals er beter uit te komen. Mooi, keer weer. Ja. Keer draven. Keer draven. Oh, braaf. Goed zo. Juist. Neem de tijd. Mooi. Dat is mooi, Mitte. Goeie houding hoor. Zo, rustig even opvangen in tempo. Dat hij eerst weer in balans. En dan druk je er mooi achteraan. Ja, kijk. Ja, zo begint die hals er beter uit te komen, Jacob. Mooi. Dat werkt. Goed zo. Juist. Oké. Keer naar de stap. Zo krijg je mooi rust in de bewegingsafloop. En krijg je het lichaamsgebruik beter. Zo. Dat is goed, Mitte. En stappen. Wenden en doorstappen. Doorstappen. Zo ja. Goed. Doorstappen. Iedere keer uitdagen om die stap nog een fractie groter te krijgen. Dan gaat hij ook nog makkelijker met de hals naar voren. Daar moet hij naartoe, Jacob. Daar moet het naartoe hoor. Dat moet nog verder uitgewerkt. Zo, zo. Opletten. Daarheen werken. Juist. En dat gaat vanuit de wending makkelijker dan op de rechterlijn. Zo ja. Goed. Mooi Mitte. Mooi gelaten. Mooi ontspannen in de bovenlijn. Zo leren. Dames en heren, heel hartelijk dank voor jullie presentatie. En veel succes bij de verdere opleiding. Dank u wel.
En dan zijn inmiddels de volgende hengsten alweer in de baan. Met nummer 36, Tinus van de Bokkenfarm. Tinus is een nakomeling van Fouke, 520. Uit de merrie Sil van de Bokkenfarm. Zij is een dochter van Beert, 411. Tinus is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,61 meter. Tinus is gefokt door Cor en Nel Beentjes uit Heilo en in eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. Hij wordt voorgesteld door Carina van den Bunt en zij draagt de gele band. Met de oranje band hebben wij Udo van der Lietse Generaal. Udo is een zoon, ook van Fouke 520, uit de merrie Pippa C. Zij is een dochter van Norbert 444. Udo is geboren in juni 2022, heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,63 meter. Udo is gefokt door I.R. Pen uit Zelhem en in eigendom van Van Manen Ede en A. Thomassen uit Lunteren. Udo wordt voorgesteld door Shannon van Manen en zij draagt nogmaals de gele band. And the next stallions are in the arena. Group 19, number 36 is Tinus van de Bokkenfarm. He is a son of Fouke 520, out of the mare Sil van de Bokkenfarm, who is a daughter of Beert 411. Tinus is born in May of 2022, has a kinship of 18.38%, and his height of withers is 1 meter and 61 centimeters. Tinus is bred by Cor en Nel Beentjes uit Heilo and owned by J. Kleinstra from Groningen. He is presented by Corine van den Bunt and she is wearing the orange armband. Number 37 is Udo van der Lietse Generaal. He is a son of also Fouke 520, out of the mare Pippa C, who is a daughter of Norbert 444. Udo is born in June of 2022, has a kinship of 18.38%, and his height of withers is 1 meter and 63 centimeters. Udo is bred by Y.R. Pen from Zelhem and owned by Van Manen from Ede and A. Thomassen from Lunteren. He is presented by Shannon van Manen, who is wearing the yellow armband. Wij gaan vervolgen met de derde groep. Met Corine en Shannon. Zo. Draaf maar aan, Corine. Draaf maar aan. Eerst even die in de draf het enthousiasme van het paard een beetje temperen. Door eerst even een beetje stoom af te blazen. Zo. Daarheen. Ja hoor, laat dat maar gewoon eerst even een beetje lopen. En wel geleidelijk aan dus wat meer wenden. En zien dat je de hand een beetje mee kan krijgen naar voren. Zo, ja, juist, dat komt al. Mooi, braaf. Ja. Heel goed. Kijk, daar gaat hij al de goede kant op. Zo, ja. Ja, rijd door naar voren. Los dat op naar voren. Zo, ja. Die kant op, Corine. Dat is belangrijk. Ja. Goed. Juist. Dat is wel een mooie houding, Shannon. Nou nog in tempo niet te hoog. Dat je af en toe een klein beetje op kan vangen. Dat hij zich iets meer nog in balans houdt. Braaf. Kijk, dat is al beter. Dat is al mooier. Als je hem zo'n beetje naar de wand toe stuurt, vangt hij zichzelf al een beetje op. En dan krijg je mooi een opwaarts beeld. Kijk, als je daar naartoe rijdt. Kijk, braaf. Dat werk. Zo stil in de verbinding maken. Daar weer. Beetje naar de wand toe sturen. Beetje naar de reclame laten kijken. Komt hij mooi terug. Braaf. Zo. Juist. Dat. Dat tempo.
En dan mag hij, af en toe mag je hem nog een beetje met je binnenhand voor je uit zetten. Wel ondersteunen met je onderbeen. Zo, dat werkt. Ja, precies. Dat je net iedere keer weer een beetje aan kan zetten. Zo, juist. Deze van Corina ook, hè. Help hem een beetje die kant op. Dat werkt. Dat hij net die neus een beetje mee gaat nemen, die kant op. Doe hem een keer aangalopperen, Corine. De galop, die kan voor jou wel eens welkom zijn. Juist, kijk, dat dacht ik. Dan krijg je een mooie verbinding naar voren, naar de hand toe. Hé, dit is wel mooi, Shannon. Mag ook wel een keer aangalopperen. Juist. Ja, zie, in galop krijg je dat gelijk beter in verbinding. Daar naartoe, Corine. Juist. Zo, ja. Daar krijg je een beetje aanleuning. Ja, die kant op werken. Zo. Goed. Weer rustig een beetje opvangen. Shannon. Ja, braaf. Goed, zo. Oké, weer draven. Zo. Oké, braaf. Oh, kalm. En nou in de draf, daar een beetje gebruik van maken. Tempo niet te hoog, Corine, in de draf. Doe nog maar 1 keer weer aangalopperen. Dat is voor hem wel makkelijker in de galop. Juist om de verbinding te maken. Juist dat. En dan weer overgang naar de draf. Als hij dat goed te pakken heeft, braaf, dan krijg je je aanleuning beter. Zo, ja. Oh, juist, er tegenaan. Ietsjes, mooi. Kijk, dat. Daar. Ietsjes opdrukken met je been, hand voor. Tikkie erbij. Ja, daar. Kijk. Mooi. Ja. Stap overgaan, hand veranderen en doorstappen. Ja, druk ook in die stap, Shannon. Druk hem voor je uit. Ja, maak rek, maak lengte. Doorstap. Laat die hele hals mooi zo erin zakken. Daar kan een paard zich oprekken in de bovenlijn. Doorstappen. Niet terughalen. Opdrukken vanuit je been, achter de hand aan. Hou wel licht contact. Met verbinding kan hij zich mooier oprekken. Doorstappen. Door. Tik maar aan met je been. Of hij een keer een dribbeltje maakt, is niet erg. Hij moet leren dat hij doorstappen. Doordrukken. Juist, bij zijn werk, doordrukken. Rekken. Doorstappen. Doorstappen. Juist. Juist, dat leren dat hij zo die neus meeneemt naar voren. Hals mee. Ja, braaf. Shannon, daar komt hè. Druk dat. Dus het mag best even een beetje moeilijk zijn en een keer iets onrustig. Maar daarna krijg je meer ruimte. Zoals daar krijg je meer rek. Daar gaat het om. Juist, dat werk. Corina, zo doorstappen. Juist, doorstappen. Mooi, kijk. Oké. Doe een keer weer opnemen en dan doe een keer weer aandraven. En dan bouwen we dat verder uit naar een galopje. Juist, altijd weer die neus naar voren drukken, Shannon. Met je onderbeen een klein beetje bijvullen, dat hij niet met die neus terug. Juist. Dat paard werk je vaker in de galop, Corine, dan in de draf. Want in de galop krijg je een mooiere verbinding, krijg je hem beter er tegenaan. En daarna kan de draf beter worden. Dat is mooi, Shannon. Zo er tegenaan. Juist, dat is een mooie houding, Shannon. Dat is in de aanleuning. Zo er tegenaan, hè. Ja, mooi. Kijk. Kijk. Homa, het is goed. Klaar. Dat stukje werk. Keer aangalopperen, Shannon. Ja. En dan Corine maar rustig een keer even draven tussendoor. En dan nog een keer weer aanspringen. Maar de galop, daar word jij beter van.
Juist. Zo, ja. Goed. Juist. Zo er tegenaan. Mooi. Juist. Dat werkt, Shannon. Dat is goed. Juist. Mooie houding, hoor. Heel goed. Heel goed. Dat is de bedoeling. Juist. Dat is de bedoeling. Keer weer draven. Ja, goed gezien. Mooi. Er tegenaan. Ja. Ietsjes opvangen. Achter. Ja, achter net een beetje aanzetten. Braaf. Juist. Dit tempo, Corine. Dat is goede tempo. Zo. Ja. Achter een beetje vragen zo vanuit je been. Shannon. Ja. Ja, mooi. Daar. Daar. Oké. Oké. Stap. Zo. Goed. Juist. En ontspannen. Op lengte doorstappen. Vaak afwenden. Dat ze goed leren vanuit een lichte stelling doorstappen. En of die stap eerst nog even een beetje haastig is, dat is niet erg. Als je de hals maar wegkrijgt. Want daarachter, achter die kleinere dribbel of achter een keer een gehaaste pas, daar krijg je de rekker uit. Daar krijg je de ruimte over de grond. Juist, doorstappen. Dat leren. En veel wenden, Corine. Want als je hem in de wending hebt, kan je hem makkelijker nog naar beneden houden. Goed, goed, Shannon. Dat leren. Daar een tandje actiever maken. Ja, precies. Ja, mooi. Nou schuift hij de neus er mooi uit. En daarmee krijg je een mooie verbinding naar voren. Dat werk. Dat werk. Juist, keurig. Zo trainen. Goed gedaan. Dames, onze dank is groot. Goed zo. Veel succes. En dan hebben we nu groep 20 in de baan. Allereerst nummer 38, Ultje van Skriens. Ultje is een zoon van Waander, 512. Uit de merrie Evie van Skriens. Zij is een dochter van IJzer, 489. Ultje is geboren in april van 2022. Heeft een verwantschap van 17,7% en een schofthoogte van 1,66 meter. Ultje is gefokt door T. Bauma uit Wommels en in eigendom van Stam 8 Bauma uit Wommels. Ultje wordt gepresenteerd door Famke Jongsma en zij draagt de oranje band. Nummer 39 is Ulke van Stal Vrolijk. Ulke is een nakomeling van Epke 474 uit de merrie Annabel B. Zij is een dochter van Johannes 484. Ulke is geboren in april 2022, heeft een verwantschap van 18,44% en een schofthoogte van 1,69 meter. Ulke is gefokt door JJA Vrolijk uit Ommeren en in eigendom van M. Vos en C. Vos uit Wijk en Aalburg en E. Colijn ook uit Wijk en Aalburg.
Ulke wordt voorgesteld door Fenna Oosterbrink en zij draagt de gele band. Now in the arena, group 20, with number 38, Ultje van Skriens. Ultje is a son of Wander 512 out of mare Avi van Skriens, who is a daughter of Eise 489. Ultje is born in April of 2022, has a kinship of 17.7%, and his height of withers is 1 meter and 66 centimeters. Ultje was bred by D. Bauma from Rommels and owned by Stam 8 Bauma, also from Rommels. He is presented by Famke Jongsma and she is wearing the orange armband. With the yellow armband, number 39, Ulke van Stal Vrolijk. Ulke is a son of Epke 474 out of the mare Annabelle B, who is a daughter of Johannes 484. Ulke is also born in April of 2022, has a kinship of 18.44%, and his height of withers is 1 meter and 69 centimeters. Ulke was bred by J.J.A. Vrolijk from Ommeren and owned by M.N.C. Vos from Wijk en Aalburg and E. Colijn, also from Wijk en Aalburg. Ulke is presented by Fenna Oostenbrink. Wij vervolgen met Famke en met Fenna. Paarden al mooi ontspannen in de stap. Dus kunnen we mooi opbouwen. Heel belangrijk en dat die paarden zich eerst zo ontspannen gedragen. Dan heb je ook veel meer controle en veel meer grip op houding en op tempo. Jullie mogen van mij wel eens een keer aandraven. Zo. Juist. Goed. Ja, zo druk hem er maar tegenaan, Fenna. Zo, ja, die kant op. Dat is goed. Juist. Famke een beetje opvangen en dan even een keer weer aandrukken met het been. Klein beetje voor je zetten en dan er weer uit. Nu begint hij een beetje op de kop, een beetje over het voorbeen heen te rollen. Dus even een keer weer opvangen, even weer voor je zetten en dan, ja, daar achteraan. Dat is een betere houding. Oh, weer opvangen. Dus iedere keer, ja, en dan even weer voorzetten en daar weer achteraan. Juist. Juist dat werk oefenen. Dus korte stukjes, even opvangen, tikje erbij en er weer uit. Juist. Ja, dat. Dat doe je goed. Heel goed. Daar ligt het werk. Juist. Kijk, daar komt al. Daar komt al. Ja, weer een beetje opvangen. Want je kunt niet alleen maar naar voren, naar voren, naar voren. Zo, dit werk, hè. Zo, ja. Dat, ja, dat. Tikkie. Zo, daar naartoe. Mooi. Dat is goed, Fenna. Zo een beetje verzorgen in je hand. Dat die net een beetje zacht wordt. Ja. Goed zo. Doe maar eens een keer overgang naar de galop. Deze houding is goed, Fenna. Ja, ja, mooi. Ja. En eerst naar voren. Eerst een beetje aan laten vallen naar voren. Oh, braaf. Ja, buitenkant erbij, Famke. Zo. Goed, goed. Juist. Ja. Ga maar mee. Zo. Druk dat vanuit je been, Famke, maar een beetje voor je uit. Bovenlichaam nog een beetje wachten. En met je been aandrukken dat hij voor je uit. Druk hem maar aan. Ja. Tikkie erbij. Zo, kom maar. Hij moet wel zelf leren aantrekken naar voren. Dat, ja, braaf. Heel goed. Hey, dat stukje dat hij aantrekt naar voren. Heel goed, hoor. Zo, dat is belangrijk. Juist. Mooi. Keer weer draven, dames. Goed zo. Famke, nou begon hij een beetje aan te trekken.
krijg je een beetje innerlijke drang naar voren. Dat is beter hoor. Mooi. Zo, een keer weer stap. Ja. En doorstappen. Leren stappen. Wenden, doorstappen. Echt leren dat hij ruimte pakt in de stap. Ja. Dat is belangrijk, Famke. Dat hij zo leert doorstappen hoor. Mooi, ga mijn hand veranderen. Fenna. Zo stappen. Juist. Dat. Kom maar, kom maar. Ja, braaf. Goed zo. Nog een beetje die neus wegdrukken. Nog een beetje de hand mee naar voren. Ja, ja, dat. Dat. Goed. Stap door, hè, Famke. Stap door. Ja, hij moet die neus wegdrukken. Of hij een keer dribbelt, niet erg. Maar hij moet leren aantrekken naar voren. Dat werk. Zo, ja. Juist. Goed zo. En dan weer rustig opbouwen naar de draf. Dat is wel mooi, Fenna. Zo doorstappen hoor. Zo. Ja, iedere keer weer voor je uitdrukken, Famke. Iedere keer, ja, tikkie omhoog, er tegenaan, dat die voor je komt. Ja. Ja, dat ja. Ja, daar naartoe drukken hoor. Zo, ja. Oké. Mooi. Dat is een goede houding, Fenna. Daar tegenaan. Ja, goed. Keer aan galopperen. Mooi. Deze houding, Fenna. Dat wordt een mooi beeld. Ja. Ja. Druk ze daar maar achteraan hoor. Juist. Dat is wel mooi, Fenna. Daar druk je mooi achter de hand aan. Zo er naartoe. Juist. Goed zo. Nou komt er meer verbinding, Famke. Juist. Nou druk je hem er meer naar de loodlijn toe met de neus. Dat is beter. Kijk. Dat is beter. Daar moet je rekken. Heel goed. Heel goed. Dat soort werk, hè. Zo leren er naartoe te rijden. Juist. Mooi. Dat is goed werk. Een keer weer draven. Zo. En nou even kijken of je de galop, de impuls vanuit de galop, in de draf mooi naar de hand toe kunt krijgen. Dus een beetje gebruik maken van de impuls uit de galop. Zo. Iedere keer, Famke, een beetje voor je uitzetten. Ophoudertje naar boven. Daar tegenaan leren lopen. Ja. Ho. Goed. Ja, vang een keer weer op, Fenna. En dan een keer opnieuw weer aanzetten. Dus opvangen, een beetje wegdrukken, opvangen. Tikkie. Ja, mooi, braaf. En weer terug. Dat soort werk. Oké. Zo, ja. Een keer stappen. Juist. Zo. En als je dan een paar passen stapt, Famke, tik je nog één keer weer aan naar de draf. Dat hij leert opschieten aan je been. Juist dat. En weer stappen. Braaf. Daarmee krijg je de kracht van achteren uit beter ontwikkeld. En dat hij beter naar voren er tegenaan leert lopen. Dat. Stap. Zo. Kijk. Braaf. Daar achteraan werken. Juist. Goed. Nou gaat hij de neus beter meenemen naar voren. Daar naartoe werken. Juist. Goed gedaan. Goed gedaan. Zo mee aan het werk. Ja. Goed, Fenna. Braaf. Zo leren stappen, hoor. Oké. Zo doorstappen. Ja. Mooi. Ja, ook deze dames heel vriendelijk bedankt voor jullie presentatie. Veel succes.
En dan is daar de volgende. En dan is daar de... En dan is daar nummer 40 al in de baan, Valentijn de Olde Landschap. Valentijn is een zoon van Tiede 501 uit de merrie Nel van de Banhoef. Zij is een dochter van Maurus 441. Valentijn is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 18,29% en een schofthoogte van 1,65 meter. Valentijn is gefokt door A.E. Arnink uit Kring van Dort en een eigendom van J.J. van der Meulen junior uit Jouren en Hessel Douwe de Jong uit Amsterdam. Valentijn wordt gepresenteerd door Meerte Pijper en zij draagt de oranje band. Met de gele band hebben we Timon D.J. Timon is een zoon van Wieboud 511 uit de merrie Doutsen D.J. en zij is een dochter van Tjalle 454. Timon is geboren in januari 2022, heeft een verwantschap van 17,67% en een schofthoogte van 1,64 meter. Timon is gefokt door A.P. de Jager uit Nuis en een eigendom van de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. Timon wordt voorgesteld door Iris Wijnsma, die nogmaals de gele band draagt. Now in the arena, number 40, Valentijn de Olde Landschap. Valentijn is the son of Tiede 501 out of the mare Nel van de Banhoeve. And Nel is a daughter of Maurus 441. Valentijn is born in May 2022, has a kinship of 18.29%, and his height of withers is 1 meter and 65 centimeters. Valentijn is bred by A.E. Arnink from Kring van Dort and owned by J.J. van der Meulen Jr. from Jouren and Hessel Douwe de Jong from Amsterdam. Valentijn is presented by Meerte Pijper, who is wearing the orange armband. Number 41 is Timon D.J. Timon is the son of Wieboud 511 out of the mare Doutsen D.J. from Tjalle 454. Timon is born in January 2022, has a kinship of 17.67%, and his height of withers is 1 meter and 64 centimeters. Timon is bred by A.P. de Jager from Nuis and owned by family Age-Okkema from Siegerswoude. Timon is presented by Iris Wijnstra, who is wearing the yellow armband. Belangrijk, deze gelatenheid. Keurig. Dat geeft je straks meer controle. Juist. Zo Iris, zo mooi achter de hand aanstappen. En dan kan je daar rustig een beetje mee, klein gebroken lijntje, een beetje wenden, dat hij leert op jouw been te sturen en de hand te volgen. Braaf. Zo ja. Kom maar, kom maar. Ja. Oh, draaf maar aan. Draaf maar rustig aan. Zo. Braaf. Goed hoor. Dat is mooi ontspannen, Mitte. Braaf. Draaf ook maar rustig aan. Juist. Dat is een mooi tempo, Iris. Dat is een mooi tempo. Keurig. En dan komt u ook mooi aan de loodlijn. Zet je oortjes, zet je er mooi op. Dat is een belangrijk gegeven. Juist. Keurig, dames. Mooi hoor. Zo aan het werk. Dat is belangrijk. Deze houding, dit tempo, belangrijk voor de opleiding van een paard. Juist. Zo ernaartoe. Zo. Maak ook maar rustig een keer nog weer een overgangetje, Iris. Dat je een keer opvangt, een keer stapt en een keer weer aandraaft. Dat hij iedere keer op jou gefocust raakt. Braaf. Mooi. Dat is goed, Mitte. Keurig. Juist.
En weer aandraven. Ja, mooi. Goed zo. Kijk, deze houding, Iris. Dat is een mooie houding naar de hand toe. Zacht maken in de hand. Dat hij daar een beetje kijkerig is niet erg. Maar blijf mooi zacht. En ondersteun dat vanuit je binnenbeen. Ja, bereid maar een keer voor een galopje. Ergens vanuit een wending. Dat je hem niet hoeft te overvallen. Braaf. Beetje oppakken, Mirte. Dat hij niet langer wordt. Dat je net, ja, een klein beetje geslotener houden. Mooi. Ja, mooi. Dan springen die paarden ook heel gemakkelijk aan. Als ze deze lossigheid, deze ontspanning erin hebben. Goed hoor. Braaf. Laat hij nog een beetje afvloeien zo tussendoor, Iris. Dat hij net een beetje ruimte creëert. Ja, braaf. Je hebt veel opwaartse sprong. En dat is heel belangrijk. Maar ook weer leren dat hij een beetje ruimte, dat hij net een beetje afrolt. Ja, mooi. Daar rolt hij mooi af naar voren. Dan krijg je het mooi los in het lichaam. Dat werkt hoor. Keurig. Een beetje oppakken, Meerte, dat het niet langer gaat worden aan de voorkant. Ophoudingje. Ja. Klein beetje ondersteunen met binnenbeen. Juist, goed gedaan. Heel goed. Dat is het werk. Een keer weer draven. Mooi. Juist. Ja. En dan kijk je in de draf of je die impuls van de galop mee kan nemen naar de hand toe. Mooi, Iris. Dat is een mooie houding. En ook een mooi tempo. Een keer in de stap overgaan. Ja, mooi. Zo, ja. Dat is goed, Mirte. Keurig. Stappen, hand veranderen en direct doorstappen, Iris. Direct hand mee, doorstappen naar voren, rekken. Rekken en strekken. Dat hij heel zijn lichaam gebruikt in de stap. Uitschuiven, doorstappen, uitschuiven. Juist, dat leren. Alle gewrichten laten functioneren. Laat me zakken die hals. Laat me zakken. Niet bang zijn of hij een keer een dribbeltje maakt. Dus niet afwachtend zijn in je houding, in je activatie. Ja, precies. Laat dat gaan. Daar gaat hij stappen. Daar kan hij van leren. Zo ja. Durf. Durf te laten gaan. Mooi. Mooi. Braaf. Dat werk. Zo doorstappen. Juist. Daar krijg je rek in de bovenlijn. Ja, daar gaat hij stappen. Goed, goed. Zo de stap ontwikkelen. Zo de hals uitgelegd naar voren. Krijg je een veel betere stap over de grond. Dat mag. Jong paard mag dat doen. Moet dat ook doen. Zo. Teken van scherpte. Teken van oplettendheid. Mooi. Goed gedaan, Mirte. Zo werken. Juist. Weer rustig opbouwen naar een stukje draf. Mooi. Iris, nou krijg je hem er mooi naartoe, hè? Daar, kijk. Keurig. Dat is de bedoeling. Zo fijn verzorgen in de hand. Heel zachtjes in de hand. Fijn verzorgen. Maar dit beeld, dat is het beeld waarin het paard zich moet ontwikkelen. Keurig. Zo ja, braaf. Juist, mooi Mirte. Zo er tegenaan, hè. Oh, juist. Keer aan galopperen. Ja, heel goed. Ja, neem maar rustig een keer een wending. Braaf. Juist. In de galop, Mirte, denken aan, ik moet hem voor me uithouden. Ik moet hem voor me houden. Ja, dat hij net niet over het voorbeen heen kiept.
Dus zelf ook een beetje oprichten. Zelf ook een beetje in een opwaartse lijn kijken. Juist, daar ja. Daar naartoe werken. Mooi. Ja. Kijk, dat opwaarts. Ja, goed. Daar, braaf. Een keer een ophoudingje. Even een keer een ophoudingje naar boven. Zeg, hier. Ja, heel goed. Goed gedaan. Dat is de bedoeling om meer balans te maken. Goed gedaan. Iris, dat werken. Zo leren galopperen. Zo leren in de aanleuning te komen. Fijn, fijn. Ja. Nou krijg je nog meer motor. Krijg je nog meer krachtontwikkeling. Heel goed. Kun je weer draven. Zo. Kijk, dat is een mooie houding, Mirte. Nou rij je hem er mooier tegenaan. Buiten teugel erbij, buitenbeen. Daar rij je hem mooi recht. Dat is een mooie houding, Mirte. Keurig. Daar een paard laten gaan, laten lopen. Juist. Mooi. Dat werk. Keurig. Ja. Zo. Heel goed. Ja, mooi Iris. Zo, ja. Zo. Keurig. Zo naar de hand toe drukken. Mooi, stap overgaan. Ja hoor. En doorstappen. Leren ruimte te pakken over de bodem. Leren de bovenlijn langer te krijgen. Dat ze rek in het frame krijgen. Precies. Dat. Ja hoor, kom maar. Precies. Zo. Dat werk. Ja, 1 tandje actiever, Mirte. Dat hij niet traag, groot en traag. Nee, actief. Juist. Juist, dat liever. Dat is een patentere stap. Juist, daar kun je wat mee. Ietsjes dalen nog in de hals, Iris. Ja, braaf. Daar naartoe, daar naartoe. Ja, braaf, daar komt hij, daar komt hij. Dan vult dat aan van achteren uit. Naar voren. Juist. Juist. Braaf. Oké. Dat is de bedoeling. Daar begint hij de hals erin te leggen. Kijk, daar krijg jij stap. Zo, goed gedaan. Ja. Mooi. Dames, jullie ook bedankt voor deze nette voorstelling. Goed, geschoold, keurig. Veel succes. Ga zo door. Nu in de baan groep 22, beginnende met nummer 42,
Tidde D van Stal de Vleut. Tidde is een nakomeling van Hessel 480 uit de moeder Mette MH en zij is een dochter van Onne 376. Tidde is geboren in april 2022, heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,61 meter. Tidde is gefokt door J.H.M. Walravens uit Best en in eigendom van J.H. van Manen uit Kesteren. Tidde wordt voorgesteld door Corina van den Bunt en zij draagt de oranje armband. Nummer 43, nummer Vigo van de Verande. Vigo is een nakomeling van Auwert 514 uit de moeder Imke D. Zij is een dochter van Wiebren 464. Vigo is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Vigo is gefokt door Daniel C. uit Gent en in eigendom van Horst Team uit Urk. Vigo wordt voorgesteld door Shannon van Manen en zij heeft de gele armband om. Inmiddels heeft ze geen band om. Now in the arena, Group 22, starting with number 42, Tidde D van Stal de Vleut. Tidde is a son of Hessel 480 and out of mare Mette MH, who is a daughter of Onne 376. Tidde is born in April 2022, has a kinship of 17.97%, and his height of withers is 1 meter and 61 centimeters. Tidde is bred by J.H.M. Walravens from Best and owned by J.H. van Manen uit Kesteren. Tidde is presented by Corine van den Bunt, who is wearing the orange armband. Number 43 is Vigo van de Warande. Vigo is a son of Auwert 514 out of mare Imke D, who is a daughter of Wiebren 464. Vigo is born in May 2022, has a kinship of 18.3%, and his height of withers is 1 meter and 64 centimeters. Vigo is bred by Daniel C. from Gent and owned by Horst Team from Urk. Vigo is presented by Shannon van Manen, who isn't wearing an armband. Op de linkerhand Shannon en Corine. En doe eerst even, doe maar even een beetje stappen nog, dat ze even een beetje kunnen wennen. Dat de eerste stoom er even een beetje vanaf is. Braaf. Zo. Ja. Zo ja. Oké, als ze het allemaal een beetje gezien hebben, dan maar rustig een keer aandraven. Blijf gewoon vaak een keer afwenden. Want dan krijg je meer controle, kun je makkelijker sturen aan je been. Ja. Vooruit. Vooruit. Ja, kom maar, kom maar, kom maar. Vooruit. Zo. Ja. Dat is eerst het belangrijkste, Shannon, dat hij vooruit. Zo. Braaf. Kom maar, kom maar. Ja, druk dat maar eerst naar voren. Juist. En nog niet te moeilijk maken daar langs de kant. Dan wend je ietsjes eerder af. Eerst zien dat je de gang naar voren erin krijgt. Dat hij zich wat makkelijker achter de hand aan laat rijden. Maar als hij zich nog zo terugdrukt, is het zo moeilijk om daar een beetje lijn in te krijgen. Het is beter. Ga daar maar in mee. Wend maar weer een keer af, dat je die spanning een beetje daar kwijtraakt. Zo, ga maar mee. Precies. Ja, dat werkt. Ja, ga maar mee. Laat hem niet in de spiegel kijken. Dus als je bij die spiegel bent, houd hem dan een klein beetje door de binnenkant. Dat hij niet in de spiegel kijkt. Braaf.
Zo, ja. Daar achteraan, hè, Corien. Zo mooi. Daar, juist, dat stukje. Ja, braaf. Daar naartoe. Oké. Begint te komen, Shannon. Het begint zich te ontspannen. Mooi, dat werk. Juist. Oké. Keer voorbereiden naar een galopje. Ja, ga maar mee, Shannon. Hou maar in de volte, ga maar mee. Zo, ja. Goed gedaan, goed gezien. Ja, braaf. Precies. Ja hoor, kom maar, kom maar, kom maar. Ja, braaf. Zo, druk hem maar een beetje weg, Shannon. Ja, braaf. Oké, dat naar voren. Zo. Juist. Daar achteraan hoor. Ja. Oké. Keer weer draven. Braaf. Ja, doe maar gewoon een paar keer even aanspringen. Weer draven. Totdat je geleidelijk aan een beetje meer controle krijgt. Ja, mag ook rustig een keer even op de volte. Zo. Klein tikje buitenbeen. Galoppeer maar een keer weer aan, Shannon. Zo, ja mooi, ga maar mee naar voren. Braaf, dat werk. Zo ja, precies. Goed zo. Juist, keer weer draven. Zo van die korte stukjes. Ga maar mee in de draf, druk je hand maar mee naar voren. Druk dan met je been achteraan. Ja mooi, dat is goed. Zo aan de gang zien te krijgen, hè? Mooi, stap zo door, Corien. Stap door. Ja, leer een beetje rekken. Zo, ja, dat. Mooi. Ja. Stap door, wenden. Shannon, veel wenden, doorstappen. Dat leren. Ja, braaf. Daar komt hij. Juist. Goed zo. Zo even de tijd nemen. Braaf. Dat ze wat meer rust in hun lichaam krijgen. Doe nog 1 keer weer aandraven, zo een paar passen. En dan weer stappen. Dat die op jouw been nog wat makkelijker door te drukken is naar voren. Ja, niet te veel aan de teugel, laat maar rustig een beetje langer. Mooi. Ja, blijf maar even in de volte. Oh, laat die hals maar zakken. En weer stappen. Voorzichtig opvangen met je bovenlichaam. Juist, hand mee. Druk weg op je been, hand mee. Druk weg aan je been. Ja, braaf. Daar, draaf maar weer aan. Op je been wegdrukken. Goed zo, mooi overgang. Zo ja, kijk, daar krijg je een beetje rust. En weer stappen. Oh, braaf. Goed. Juist. En doorstappen. Ja, ga mee met je hand. Mooi. Een keer hand veranderen. Juist. Ja, die kant op, Corien. Zo, ja, druk daar maar achteraan. Zo, ja. Dat is een goede houding, Corina. Daar naartoe, hoor. Juist. Oké. En daar kun je hem ook wel voorbereiden voor een galopje, Corina. Ja, buitenbeen, tikkie. Ja, oké, je hebt hem al. Braaf. Goed zo. Daar naartoe. Ja. Ja, dit werkt, hè, Shannon? Hij zakt er al beter in. Daar naartoe drukken. Goed, Corina. Ja hoor, zo krijg je het beter aan de gang. Moet even mesten. Ja. Zo. Braaf. Juist. Oké. Braaf. Goed. Korte stukjes. Ja, mooi. Die kant op, hè, Shannon. Braaf. En weer terug naar de draf. Oh. Ja, en dan straks achterin nog een keer weer aanspringen. Zo rustig opbouwen. Goed, Corina. Dat is goed. Een keer weer draven. Ja.
Ja, goed, Shannon. Mooi. Zo, daar naartoe. Oké, oké. Ja, zo krijg je het aan de gang, Shannon. Braaf. Zo krijg je het aan de gang. Kijk, laat die hals daar maar naartoe zakken. Goed zo. Ja, mooi. Dat werk. Juist. Goed. Even een keer weer stap. Ja. Nou moet je even doorrijden, Shannon. Je hebt geen keus. Zo, juist. Totdat hij er weer inzakt. En dan stappen. Ja, en doorstappen. Juist. En toestaan. Wenden, toestaan, doorstappen. Ja, ja, goed. Juist, kom maar. Kom maar. Zo, ja. Goed, goed. Daar begint te komen. Zo, braaf. Oké. Mooi. Kan nog iets actiever, Corina? Beetje. Ja, net dat stukje dat hij wel er naartoe drukt, dat hij wel aanzet. Ja. Zo, zo, zo. Oké. Ja, braaf. Mooi. Nou zakt hij het al beter in, Shannon. Daar achter de hand aan, hè. Goed gedaan. Juist. Zo. Ja. Die kant op. Mooi. Oké, weer stappen. Zo. Juist. En doorstappen hoor. Zo naar voren. Dat werkt, Shannon. Nou laat hij de hals zakken. Zo kun je er wat achteraan rijden. Mooi. Ja. Dames, bedankt voor de presentatie. Het was een beetje puzzelen hier en daar. Maar dan zie je toch dat het makkelijk te verbeteren is. Heel veel succes. En dan zijn we alweer aanbeland bij de laatste groep voor de kleine pauze. Nummer 44 is Titan van de Veluwe. Titan is een nakomeling van Arend 515 uit de merrie Francis van Friesenhof-Alkmaar. En zij is een dochter van Alwin 469. Titan is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 17,96% en een schofthoogte van 1,61 meter. Titan is gefokt en in eigendom van MK Gorter uit Tiel. Titan wordt voorgesteld door Fenne Oosterbrink en zij draagt de oranje armband. Nummer 45 is Tjonger van Wettenzicht. Tjonger is een zoon van Vonger 478 uit de merrie Yilda van Wettenzicht. Zij is een dochter van Tjalle 454. Tjonger is geboren in 2022, heeft een verwantschap van 17,79% en een schofthoogte van 1,62 meter.
Tjonger is gefokt en in eigendom van GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen uit Vollega en wordt voorgesteld door Marijke Boelen en zij draagt de gele armband. And then we're now at group 23, which is the last group before our small break. Number 44 is Titan van de Veluwe. Titan is a son of Arend 515 out of the mare Francis van Friesenhof-Altmark, who is a daughter of Alwin 469. Titan is born in May 2022, has a kinship of 17.96%, and his height of withers is 1 meter and 61 centimeters. Titan is bred and owned by MK Gorter uit Tiel and presented by Fenna Oosterbrink, who is wearing the orange armband. Number 45 is Tjonger van Wetterzicht. Tjonger is a son of Vonger 478 out of the mare Yildo van Wetterzicht, who is a daughter of Challe 454. Tjonger is born in March of 2022, has a kinship of 17.79%, and his height of withers is 1 meter and 62 centimeters. Tjonger is bred and owned by GGF van Dijkhuizen and MG Griffioen from Vollega and presented by Marijke Boelen. Marijke is wearing the yellow armband. Ja, braaf. Dat Marijke, oh, dat is goed. Zo leren stappen. Goed. Oké. Dan bouw maar rustig op naar een overgangetje naar de draf. Blijf de hele baan gebruiken. Blijf gewoon een keer afwenden. Of een keer een overgang maken. Dat je die paarden nog beter aan de hulpen krijgt. Zo. Juist. Daar tegenaan. Een keer weer opvangen, Fenna, dat hij niet te groot doorloopt. Mooi. Zo. Juist. Af en toe met binnenhand weer een beetje wegzetten, Marijke, dat hij niet te gauw terugdrukt in de neus. Zo, ja, ja, braaf. Dat stukje werk, hoor. Zo leren de hand mee te nemen naar voren. Ja, als je een beetje opvangt in tempo, kun je dan weer een stukje erachteraan rijden. Zo, dat werk. Dat is goed, Fenna. Zo er tegenaan, hoor. Mooi. Ja, mooi, Marijke. Dat is de goede houding en goede tempo. En dat zie je ook aan het orenspel. Zo. Maar hij heeft gauw nog de neiging om er een beetje doorheen te knikken. Dus iedere keer zeggen, voor me uitblijven. Ja, ja, braaf. Druk daar maar een keer tegenaan. Zo, ja. Bereid ze maar een keer voor een overgangetje naar de galop. Mooi, mooi, Fenna. Mooi op je eerste hulp gelijk aangesprongen. Nou, niet te veel binnenhand, dat je hem ietsjes open krijgt. Ja, mooi, goed gedaan. Juist, binnenhand een beetje voor je uitzetten. Ja, laat maar gaan, laat maar lopen. Ja hoor, dat mag, dat mag. Heel goed gedaan. Precies. Kom straks vanzelf terug. Braaf, maar nooit vasthouden. Zo, mooi. Heel goed. Die kant op, hoor. Juist. Deze houding, Marijke, dat is goed. Kijk, daar druk je hem er mooi tegenaan. En dan krijgt hij ook in de galop zelfhouding en balans. Daar tegenaan werken. Dat. Mooi. Een keer weer draven. Braaf. Goed zo. Weer rustig een beetje opvangen. Fenna. Deze houding, hè. Zo er naartoe. Mooi, een keer weer stappen. Ja. En rustig doorstappen. Oprekken, doorrekken naar voren. Doorstappen. Ja. Ja, hand een beetje meegeven nog, Fenna. Doorstappen. Braaf. Juist. Een keer hand veranderen. Zo, braaf. Ja.
Laat die hals daar maar naartoe zakken. Ja, dat werkt hoor. Ietsjes contact, dus uitnodigen in deze lijn. Ja, mooi. Dat werkt Marijke. Daar ja. Daar achteraan drukken. Goed, goed. Juist. Kan nog 1 tandje actiever, Fenna? Ja, precies. Dat hij wel net eraan werkt. Net doortrekt naar voren. Buiten teugel bij, buiten been. Recht daarheen, daarheen. Dat is goed. Belangrijk hè. Zo, bouw maar weer op naar een stukje draf. Deze houding is mooi, Marijke. Zo kan hij mooi zijn lichaam gebruiken. Braaf. Ja, goed. Mooi aan de hulp, aan de eerste hulp aangedraafd. Deze houding, Marijke. Zo er naartoe rijden hoor. Zo krijg je hem op eigen benen. En zo kan hij zijn aanleg, zijn natuurlijke aanleg, zo goed mogelijk laten zien. Braaf. Dat is belangrijk, dat een paard verbinding naar de hand toe maakt. Dan kunnen ze balans ontwikkelen. Keurig. Hey, zo hoort dat. Zo ja, mooi Fen. Dat is goed Fen nou hoor. Zo er tegenaan. Tempo iedere keer weer een beetje opvangen. Ja, ja. Zo kun je er meer tegenaan rijden. Braaf. Mooi. Dit werkt hè Fenna. Zo een keer opbouwen naar een galopje. Zo. Braaf. Fijn galopperen. Zo. Ietsjes voor je uit Fenna. Ietsjes bergop houden. Ja. Mooi. Dat is de ideale houding Marijke. Daar naartoe hè. Dan krijg je balans in de galop. Kan hij sprong ontwikkelen. Goed zo. Dat het tempo in het begin nog iets hoog ligt, Fenna, is niet erg. Dus niet denken, ik moet dat tempo terug hebben. Nee, ik rijd er gewoon naartoe. Ik rijd er gewoon tegenaan. Dat tempo komt straks vanzelf terug. Braaf. Goed zo. Keer weer draven. Dat is mooi. Oh. Braaf. Heel goed. Zo ja. Dat is balans, zelfgedragenheid. Braaf. Juist. Een keer een beetje opvangen. Fenna en er weer tegenaan. Mooie houding daar, Marijk. Zo er tegenaan. Ja. Ja. Oh, braaf. Oh, braaf. Klaar. Het is al klaar. Vang maar weer op. Braaf. Mooi. Een keer stap. En doorstappen. En uitleggen. Doorstappen. Ja, ja. Laat hem daar naartoe. Hals dalen. Daar leren stappen. Juist. Dat is mooi. Als je de hals vanuit de schoft nog meer laat vallen, wordt dat nog losser over de rug. Juist. Daar naartoe werken. Ja. Goed. Zo ja. Ietsjes vragen Fenna, ja, dat hij net een beetje afbuigt in de lagere lijn. Dat is belangrijk hoor. Dat is een mooie houding in de stap. Mooi. Dames, vrienden, bedankt voor jullie nette, keurige presentatie. Heel veel succes. Dank u wel. En daarmee zijn we aanbeland bij de kleine pauze van vandaag. Wij starten weer om 11:10.
We will now have a short break and resume our program at 10 minutes to 11.
En dan hebben we inmiddels de eerste hengst alweer in de baan. We hebben nu een groep met 2 5-jarige hengsten. Nummer 46 is Minse van der Poel. Minse is een zoon van Marcus 491 uit de merrie Vrouwtje van der Poel. En zij is een dochter van Wopke 403. Minse is geboren in juni 2020, heeft een verwantschap van 17,6% en een schofthoogte van 1,64 meter. Minse is gefokt door J. Heide uit Koudem en een eigendom van Stal Chardon uit Jorwert. Minse wordt voorgesteld door Jacob van der Heijden. Hij draagt de oranje armband. Dan hebben we nummer 47, Melle van het Fieldhuis. Melle is een nakomeling van Jurre 495 uit de merrie Lotte van het Fieldhuis. Zij is een dochter van Dries 421. Melle is geboren in mei 2020, heeft een verwantschap van 18,23% en een schofthoogte van 1,64 meter. Melle is gefokt en een eigendom van Wijnstra uit Marsum en wordt voorgesteld door Iris Wijnstra. Zij draagt de gele armband. First step. First stallions after the break are Minse van der Poel and Melle van het Fieldhuis. Both are 5-year-old stallions. Minse is number 46, is a son of Marcus 491 out of a mare, Vrouwtje van der Poel, who's a daughter of Wopke 403. Minse is born in June 2020, has a kinship of 17.6%, and his height of withers is 1 meter and 64 centimeters. Minse is bred by J. Heide from Koudem and owned by Stal Chardon from Jorwert. Minse is presented by Jacob van der Heijden, who is wearing the orange armband. Number 47 is Melle van het Fieldhuis. Melle is a son of Jurre 495 out of mare Lotte van het Fieldhuis, who is a daughter of Dries 421. Melle is born in May of 2020, has a kinship of 18.23%, and his height of withers is 1 meter and 64 centimeters. Melle is bred and owned by Wijnstra from Marsum and ridden by Iris Wijnstra, who is wearing the yellow armband. Er beter in laat zakken, krijg je ook meer ruimte over de bodem. Juist, doorstappen. Dat je ook het voorbeen nog wat makkelijker weg gaat zetten. Dat. Zo ja, mooi. Oké. Kijk, daar druk jij het naar voren, naar de hand toe. En dan krijg je nog meer rek in de stap. Heel goed. Dat is belangrijk hoor. Geleidelijk aan weer oppakken en dan een keer aandraven. Juist. Mooi. Zo. Ja. En iedere keer kleine stukjes even opvangen en dan er weer achteraan drukken. Iris. Ja. Goed. Dat je altijd weer van achteruit net een beetje aanzet en aan de voorkant weer makkelijk in je hand ontvangt. Deze houding. Zo, ja, dat werkt. Zo. Oké. Juist, daar achteraan, Jacob. Zo. Druk dat in je hand steeds weer een beetje naar voren, dat hij er net niet doorheen knikt. In de hals. Ja, ietsjes op. Daar, braaf. Ga daar maar in mee. Zo. Ja, daar druk je hem beter erachteraan. Dat werkt. Ja, goed zo. Oké. Dat is beter, Iris. Dat is een betere houding. Zo kom jij meer bij het achterbeen om die een keer aan te zetten. Juist, daar ja. Galoppeer maar een keer aan. Juist. Dan ook iedere keer een beetje oppakken, er tegenaan zetten en weer in meegaan. Ook af en toe eens even een keer een grote vol te pakken. Dat er wel
net een beetje geslotener wordt. Paarden die hebben al iets meer leeftijd, dus die mogen ook daarin iets meer laten zien dat ze zich een keer op kunnen vangen in een overgang. Ze hoeven nog niet te pirouetteren, maar ze moeten wel makkelijk zo in een overgang een beetje op te nemen zijn en er weer uit te leggen zijn. Dat ze het mechaniek in hun lichaam van sluiten en weer naar voren, dat kun je al zien in een overgang. Dus dat mogen deze paarden ook op 5-jarige leeftijd, die overgang, mogen zij ook best even laten zien dat ze zich een beetje op kunnen vangen en dan weer uit kunnen leggen. Juist, daar achteraan, Jacob. Hand makkelijk. Juist. Heel mooi daar, Iris. Mooie houding. Zo, ja. Heel mooi. Daar komt mooi rust en balans. Keurig. Ja, dan kan hij achter mooi doorspringen. Heel goed. Dus iedere keer weer een beetje opvangen. Even een paar sprongen, een klein beetje gezet, noemen we dat. Gezet maken, dat hij net een beetje op moet. Ja, mooi. Geeft niks, dat is risico, maar dat geeft niet. Gewoon een keer opnieuw. Zo, braaf. Oh, niet te vasthouden in de hand, Jacob. Laat die hand, vooral ook met je hand een keer, beetje smakelijk, beetje sponsig in je hand houden. Zo, braaf. Oh, juist. Zo, ja. En direct doorstappen naar voren. Dat is mooi, Iris. Kijk. Dat is balans, Iris. Dan krijg je houding, zelfhouding en balans. Dat haal je vanuit een achterbeen. Mooi. Een keer hand veranderen. Ja, en doorstappen. Leren ook in de stap actief naar voren door te stappen. Rek naar voren. Kom. Juist. Dat is goed. Ja, braaf. Dat is goed. Zo. Mooi. Ja. Ja. Oké. Bouw maar rustig weer op naar de draf. Ja. En maak dan maar rustig een keer een overgang in. Jacob, als je denkt, je moet een keer vaker even terug. Ja, dan maak je hem een keer vaker even een overgangetje terug. Totdat hij echt ontspant en dan kun je er weer achteraan rijden. Dit is wel een betere houding. Heel luchtig in de arm zijn. Dat hij iedere keer... Wij houden contact. Heel licht contact. Maar wij moeten ze niet vasthouden dat ze een 5e been ontwikkelen. Dus ook iedere keer uitdagen in je hand, Jacob, dat die makkelijk, zacht, niet te veel inbuigen. Zo, ga maar mee. Iedere keer in je hand zeggen van, ik wil jou niet vasthouden. Juist, juist. Goed, gaat. Ja, braaf. Laat hem op eigen kracht en op eigen benen komen. Maar niet te veel helpen. Zo, ja. Goed gedaan. Goed gedaan. Ja. En als hij wat harder wil, dan ga je daar eerst maar even in mee. En dan maak je een kleine ophouding. En dan ga je weer mee. Totdat hij daarop terugkomt. Of je wendt af, dan komt hij ook terug. Zacht. Zacht aan de hand. Dit is belangrijk. Dit is goed, Iris. Daar tegenaan rijden. Juist. Binnenbeen niet te ver naar achteren leggen. En dan druk je de achterhand naar buiten. Binnenbeen op de plek houden. Daar mooi tegenaan. Deze houding, hè. Ja, zo in die nek. Zo voor je rijden in die nek. Mooi. Dat is fijn galopperen, hoor. Zo voor je rijden. Oké. Kijk. Daar achteraan, Jacob. Keurig. Dan krijg je meer lichaamsgebruik. Krijg je een losser paard over zijn lichaam. Doe nog een keer aangalopperen, Jacob. Gewoon omdat, nou wordt hij losser. Nou wordt hij in de bovenlijn gemakkelijker. Ja, klein. Druk hem een keer aan met buitenbeen. Ja, mooi. Mooie overgang. Keurig, keurig. Kijk. En weer draven. Daar krijg je de galop losser. En het lichaam losser. Kijk, dat is beter werk, hè. Zo hoort dat.
Keurig. Mag geen stap over. Dat is mooi, Iris. Zo swingt dat er mooi doorheen. En ook een goede houding. Braaf. Keurig. Daar, ja. Kijk. Mag ook geen stap over. Heel goed. Braaf. En doorstappen. Ja, mooi. Pak gelijk die vlijtige, actieve stap. Mooi over de rug. Voorbeen zet mooi weg. Heel goed. Dat is belangrijk hoor. Goed gedaan. Ja. Juist, dat werk. Zo. Tweede stuk was heel mooi, Jacob. Dan wordt hij losser, wordt hij langer. Krijg je hem beter op eigen benen. Krijg je meer lichaamsgebruik. Daar goed aan werken. Dan komt zijn beweging nog veel beter tot zijn recht. Dames en heren, vriendelijk bedankt voor jullie presentatie en veel succes in de verdere opleiding. Ja, Jacob, gang is alles. Wie bang is, is verloren. En dan hebben we nu in de baan nummer 49, Ties van de Meijkade. Ties is een nakomeling van Fouke 520 uit de merrie Helena van de Meijkade. Zij is een dochter van Alwin 469. Ties is geboren in juli 2022. Heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,65 meter. Ties is gefokt en in eigendom van W.E. Lokhorst en mevrouw A. Bloemendal uit Ederveen. En hij wordt voorgesteld door Meerte Pijper en zij draagt de gele armband. Hebben we ook in de baan nummer 57, Ties P. van het Reesland. Ties is geboren in 2022, is een zoon van Marcus 491 uit de merrie Geertje van Veldzicht en zij is een dochter van Norbert 444. Ties heeft een verwantschap van 18,15%, een schofthoogte van 1,65 meter en hij is gefokt en in eigendom van R. Scheur uit Eijhorst. Ties wordt voorgesteld door Mette Marit Eppinga en zij draagt de oranje armband. Now in the arena, number 49, Ties van de Meijkade. Ties is the son of Fouke 520 out of the mare Helena van de Meijkade, who is a daughter of Alwin 469. Ties is born in July 2022, has a kinship of 18.4%, and his height of withers is 1 meter 65 centimeters. Ties is bred and owned by W.E. Lokhorst and Mrs. A. Bloemendaal from Ederveen and presented by Meerte Pijper. Meerte is wearing the yellow armband. Also in the arena, number 57, Ties P. van het Reesland.
This is a stallion by Marcus 491 out of the mare Geertje van het Vieldzicht, who is a daughter of Norbert 444. This is born in February of 2022, has a kinship of 18.5%, and his height of withers is 1 meter and 65 centimeters. This is bred and owned by R. Scheur from Eihorst and presented by Mette Marit Eppinga, who is wearing the orange armband. Korte zijde daar bij C. En met Mette hier achterin bij F. Zo, eerst maar eens even lekker zo een beetje naar de hand toe stappen. Of die in het begin nog een beetje actief is, dan rij je dan maar gewoon achteraan. Dat begint vanzelf te ontspannen. Zo, ja. Het is wel fijn als een paard zo uit de ontspanning wil beginnen. Zo, dat werkt. Oké. Als je dat goed hebt, dat hij mooi ontspannen begint te stappen, dan denk je aan een overgang naar de draf. Mooi, Mirte. Zo stapt hij er mooi ontspannen doorheen. Ja. Zo. En alleen maar leren met dat hij op 2 teugels ligt in verbinding. En met je been druk je daar gewoon achteraan. Kom maar, ik druk hem met mijn linkerbeen nog een klein beetje bij. Dat hij er recht naar voren, braaf. Ja, daarvoor heb je de wand om een beetje af te stoppen als het nodig is. Zo. Ja. Daar naartoe. Goed zo. Juist. Zo er naartoe hoor. Zo krijg je al meer rust. Een beetje oppakken, Mirte. Zo'n klein beetje helpen. Dat die klein beetje verbinding op de teugel een keer aantikken met been. Dat hij zich net ietsjes makkelijker door de nek laat werken. Zo. Oké, tikkie, klein tikkie erbij. Ja, ja, daar tegenaan. Zo. Juist. Goed, Mirte. Nou maar een keer opbouwen naar een galopje. Ja. Oh, braaf. Even wachten met de... Hij werd net even een beetje fris. Zoek hem achterin. Pak een keer een grote volte achterin. Dan heb je iets meer controle op zo'n volte. Braaf. Juist. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Zo, ja. Daar naartoe, hoor. Goed zo. Ja. Klein beetje oprijden, Mirte, vanuit je... Ja, daar, ja. Klein beetje tegenaan rijden. Goed, goed. Dat met de... Juist. Kom maar, kom maar. Jo, braaf. Oké. Houd kopje omhoog. Houd kopje omhoog. Braaf. Zo. Ja. Zo. Oké. Juist. Daar, ja. Klein tikkie buitenbeen met en dan pakt hij het wel aan. Zo. Oké, oké. Zo, ja. Daar komt de rust al wat meer. Nou kan je hem helpen met buitenbeen aan te galopperen. Ja. Braaf, braaf. Zo, ja. Oké. Ja, dan houdt het hoofd maar een beetje naar de wand toe, dat je een beetje steun hebt. Mirte, even een keer de hoefslag vrij houden. Zo. Goed gedaan, Mette. Goed gedaan. Zo. Oké. Braaf. Zo, ja. Goed gedaan. Juist. Ga maar mee, hoor. Braaf. Zo. Oké. Oké. Daar blijven. Juist. Goed gedaan. Even een keer weer draven. Braaf. Zo, ja. Zo. Doe je nog 1 keer weer aanspringen. Ja. Goed gezien. Goed gezien. Dat is al mooi. Braaf. Zo. Oké. Oké. En weer draven. Dat is mooi.
Oké, stappen maar. Een keer hand veranderen. Ja hoor, stap lekker door. Ook aan je been nog een keer aandrukken dat hij echt leert op te rekken. Ja. Ja, kom maar, kom maar. Zo ja, doorstappen. Doorstappen, juist. Ja precies, dat risico nemen. Zo ja, goed. Daar naartoe hoor. Oké. Juist, iets actiever nog mitten. Kan net een klein tandje erbij, dat hij net iets meer trek naar voren krijgt. Ja, ja, dat. Zo, zo, oké. Mooi. Zo, bouw maar weer op naar een stukje draf. Zo. Ja, goed zo. Braaf. Zo. Mooi, juist. Even een stokje op de buitenschouder leggen. Ja. Dat je niet te veel aan de binnenteugel hoeft te zitten. Stuur die schouders een beetje de bocht in op je stokje. Braaf. Zo. Kijk. Juist. Zo er tegenaan. Dat is goed, Mette. Zo er tegenaan hoor. Ja. Ja, braaf. Goed. Daar tegenaan, Mette. Mooi. Doorrijden met je benen. Als je een keer aan je hand trekt, dat is op zich niet erg, maar je drukt dat af met je been. Een keer aangalopperen. Ja, braaf. Ja, braaf. Zo. Goed gedaan. Goed gedaan. Zo. Ja. Zo er tegenaan, Mitte. Ja. Mooi. Oké. Keer weer draven. Even weer terugnemen. Mooi. Oké. Even een rondje draven en dan nog een keer weer aangalopperen. Braaf. Dat is goed, Mitte. Zo er tegenaan, hoor. Zo. Juist. Dat ze even weer een beetje rust vinden. Zo. Oké. Oké. Ja, deze houding is beter, Mirte. Dat je hem net ietsjes meer tegenaan rijdt. Ja. Mooi, Mirte. Kijk, dit werkt. Ja. Zo. Oké. Nou, galoppeer er maar achteraan, Mirte. Klein. Ja, mooi. Heel goed. Zo. Oké. Ja. En weer draven. Braaf. Goed gedaan. Hey, zo leert hij mooi aan, Mette. Dus je kan beter zo een paar keer even een kort stukje even aangalopperen en weer draven. Dan krijg je vanzelf meer controle. Goed zo. Hier even tegenaan drijven. Even zo naar de hand toe rijden. Juist. Dit werk. Mooi. Laat geleidelijk aan die hals zakken. Dat ze nog wat meer over de rug komen. Ja, tempo niet te hoog. Zo, ja, braaf. Dat mooi leren. Juist. Oké. Heel goed. Maar in stap overgaan. Ja. En direct leren doorstappen. Juist. Heel goed. Dat is een mooie vlijtige stap, Mette. Mooie actieve. Ja, vlijtige stap. Dat is belangrijk. Juist. Zo doorrijden, Mirte. Dat is een goede stap, hoor. Nou heb je de activiteit beter. Dan is de doorstroom van activiteit van achter naar voren heb je beter voor elkaar. Dus dan weet zo'n paard ook beter, ik moet doorwerken. Ja. Van slenteren word je moe. Van marcheren, dat kun je heel lang volhouden. Goed onthouden. Altijd laten marcheren. Dames, soms was het even wat spannend, maar goed opgelost. En heel veel succes en bedankt voor de voorstelling en heel veel succes met jullie verdere opleiding. Goed gedaan. Dankjewel.
ga beginnen hoor. En dan hebben we nu in de baan nummer 50, Tago van de Veenhoeven. Tago is een nakomeling van Mathies 540 uit de merrie Wendy van Wico. Zij is een dochter van Heidse 425. Tago is geboren in maart 2022, heeft een verwantschap van 18,72% en een schofthoogte van 1,63 meter. Tago is gefokt door E.F. van Veen Mastenbroek uit Hank en een eigendom van A. Thomassen uit Lunteren. Tago wordt voorgesteld door Corine van de Bunt en zij draagt de oranje armband. Ook in de baan nummer 51, Vriend van de Ridderdiek. Vriend is een nakomeling van Wardi 509 uit de merrie Riemke van Tiekesiel. Zij is een dochter van Andries 415. Vriend is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 17,81% en een schofthoogte van 1,60 meter. Vriend is gefokt en een eigendom van A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd en wordt voorgesteld door Iris Wijnstra en zij draagt de gele armband. Now in the arena number 50, Tago van de Veenhoeven. Tago is a son of Mathies 504 out of Meer, Wendy van Wico. Wendy is a daughter by Heidse 425. Tago is born in March 2022, has a kinship of 18.72%, and his height of withers is 1 meter and 63 centimeters. Tago is bred by E.F. van Veen Mastenbroek uit Hank and owned by A. Thomassen from Lunteren. Tago is presented by Corine van de Bunt, who is wearing the orange armband. Number 51, Vriend van de Ridderdiek. Vriend is the son of Party 509 out of Meer, Riemke van Tiekesiel. Riemke is a daughter of Andries 415. Vriend is born in May of 2022, has a kinship of 17.81%, and his height of withers is 1 meter and 60 centimeters. Vriend is bred and owned by A. Duiven-Lettinga from Hartwerd, and he is presented by Iris Wijnstra, who is wearing the yellow armband. Wij vervolgen met Corina en met Iris, de derde groep na de pauze. Eerst even een beetje laten stappen. Doe maar op de linkerhand, gaan we op de linkerhand over. Iris, dan gaan we weer linksom zo dadelijk beginnen. Gun ze even een beetje tijd dat ze een beetje acclimatiseren. Mooi. Dat werkt hoor, braaf. Ja, nog niet te dicht bij het publiek. Eerst even een beetje door kunnen rijden. Zo, oké. Goed. Ja, dat werkt. Oh, die reageert nog wel, hè, Corine? Ja, braaf. Oh. Beetje aan denken als je bij de spiegel houdt, bij de spiegel een beetje door links. Dat ze niet te gauw in de spiegel kijken en dan vindt ze zichzelf heel mooi. En dat mag, maar daar heb je er net even wat last van. Zo ja, oké. Nou draaf maar eens rustig aan. Want nou begint ze een beetje te ontspannen, begint ze het een beetje op te zoeken. Ja, zo rustig opbouwen. Ja, ja, braaf. Zo, ja, daar. Oh, oké. Ja. Ja, hier een beetje gebroken lijntje. Dat die, ja, braaf, precies. Dan heb je daar geen last van. Mooi. Zo, dat werkt. Juist, deze houding, Iris.
Zo mooi rustig ernaartoe. Ja, keurig. Oké. Braaf. Kijk, zo krijg je meer controle, al wat meer rust in de paden. Zo, dit werk, hè. Zo leren. Mooi, dat is beter, Corine. Ja, zo leren naar de hand toe te lopen. Als je zover bent, kun je hem een keer aangalopperen. Als het goed aanvoelt, Iris, dan laat hem maar een keer aanspringen. Vanuit een hoek of vanuit een wending. Altijd een makkelijke positie opzoeken. Zo. Ja. Ja. Ja, braaf. Zo. Oké. Goed zo. Ja. Oh, even een keer weer draven. Oh, braaf. Even een keer weer rust inbouwen. Even een keer draven. Zo. Neem maar terug. Oh, kalm. Even weer kalm in de draf. Juist. Even weer een keer diep in laten ademen. En even een keer weer uitblazen. Dat ze braaf. Juist. Dat is mooi, Corina. Zo. Doe nog 1 keer weer opnieuw aanspringen. Dat ze vanuit de rust weer leren hun werk te doen. Dat is mooi, Corine. Zo, juist, ga maar mee. Braaf. Zo, ja. Mooi. Kijk. Dat is de bedoeling, dames. Goed gedaan. Laat maar weer draven. Zo. Goed zo. En even een keer stappen. Braaf. Mooi. Dat is goed, Iris. Juist. En dan stappen en dan een keer hand veranderen. En dan laat ze in de stap weer een beetje naar voren erin zakken. Mooi. Dat werkt, Iris. Goed gedaan, hoor. Zo zakt hij er al mooier naartoe. En direct uitschuiven. Ja, en mee. Hand veranderen. Mee. Mee naar voren. Doorstappen. Ja. Gewoon risico nemen dat hij een keer aandribbelt. Maar leren dat hij wegstapt. Leren dat hij naar voren wegstapt. Juist. Ja, daar komt hij. Goed zo. Dat werkt. Heel goed. Daar krijg je de stap beter marcherend. Ja. Zo doorstappen, Corine. Dat is goed, hoor. Braaf. Ja. Ook al zit er even op het randje van aandribbelen, niet erg. Zo. Juist. Braaf. Goed zo. Kom maar. Ja. Wend maar een keer af. Braaf. En dan kun je hem nog een keer een beetje toestaan. Juist. Zo, ja. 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 Goed zo. Nou, neem maar rustig weer op. Draaf een keer weer aan. Zo, dat is mooi, Iris. Hij pakte nou heel mooi aan op jouw eerste hulp. Ja hoor, dit beeld. Tempo niet hoger. Mooi zo er tegenaan. Ja, braaf. Ja, hand weer een beetje ontspannen. Zien dat je dat voor weer een beetje kwijt kan raken. Keurig. Kijk, dat is het beeld, hè. Heel goed. Zo. Ga maar mee, Corine. Ga maar mee. Zo, ja. Iris ook, maak maar een overgangetje naar de galop. Je draf is mooi daar, hoor. Desnoods wend je nog even een keer af. Ja, dan heeft Corine wat meer ruimte. Zo, ja. Goed. Nou wordt beter, Corina, want nou kun je er achteraan rijden. Nou begint hij ook onderweg in de galop de hals al wat meer erin te laten zakken. Dus dan mag je ook een klein beetje bijdrukken met je been. Heel goed, heel goed. Nog een keer weer draven, Corine.
En dan laat je hem straks nog een keer aanspringen. Dat hij gewoon leert vanuit de ontspanning zo zijn werk te doen. Mooi, Iris. Zo, ja. Ook een keer weer terugnemen, Iris. En nog 1 keer klein stukje aangalopperen. Braaf. Dat hij de rust vindt in zijn lichaam. Zo, ja. Juist. Heel mooi, Corine. Nou kun jij een beetje aan het rijden komen. Braaf. Zo, ja. Heel verschil. Hè? Als je de tweede keer weer aangaloppeert, krijg je veel meer rust. Kunnen ze het veel makkelijker aan. Heel goed. Heel goed. Een keer weer draven. Goed gedaan. Juist. Dat is de bedoeling. Laat die hals weer geleidelijk aan. Zakken naar voren, naar beneden. Braaf. Ja. Zo. Mooi. Dat is mooi, Iris. Dat is mooi in de houding en in zijn balans. Goed gedaan. Laat maar stappen. En doorstappen. Echt uitschuiven in de stap. Dat die verlengt in het frame. Ja. Zo, ja. Goed. Ja, dat werkt, Iris. Daar mooi achteraan stappen. Juist. Mooi. Ja, kom maar. Braaf. Dat is goed. Zo leren. Ja, dames, heel vriendelijk bedankt voor de presentatie. En ook jullie veel succes in de verdere opleiding. Dank je wel. Dan nu in de baan nummer 52, Vajant Antje P. Vajant is een nakomeling van Johannes 484 uit de merrie Antje P. En zij is een dochter van Beert 411. Vajant is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 18,67% en een schofthoogte van 1,65 meter. Vajant is gefokt door J. Peters uit Hogeloon en een eigendom van T. Zwanen uit Helmond en NJL van de Korput uit Best. Vajant wordt voorgesteld door Marijke van de A en zij draagt de oranje armband. Nummer 53, Tim van HMV. Tim is een hengst van Auwert 514 uit de merrie Wolkje van de Zunne. Zij is een dochter van Alwin 469. Tim is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 18,72% en een schofthoogte van 1,61 meter. Tim is gefokt door Friesenstal van HMV uit Olst en in eigendom van M. Vos en C. Vos uit Wijk en Aalburg en Ecolijn, ook uit Wijk en Aalburg. Tim wordt voorgesteld door Fenne Oostenbrink en zij draagt de gele armband.
Now in the arena, number 52, Vajant Antje P. Vajant is a son of Johannes 484 out of Mare Antje P., who is a daughter of Beert 411. Vajant is born in May 2022, has a kinship of 18.67%, and his height of withers is 1 meter and 65 centimeters. Vajant is bred by J. Pieters from Hogeloon and owned by D. Zwanen uit Helmond and NJLM van de Corput from Best. Vajant is presented by Marijke van de A, and she's not wearing any armband. Number 53 is Tim van HMV. Tim is a son of Award 514 out of the mare Volkie van de Sunne, who is a daughter of Alwin 469. Tim is born in May 2022, has a kinship of 18.72%, and his height of withers is 1 meter and 61 centimeters. Tim is bred by Friesenstal van HMV from Olst and owned by MNC Vos from Wijk en Aalburg and E. Colijn, also from Wijk en Aalburg. Tim is presented by Fenne Oostenbrink, who is wearing the yellow armband. Zo, oké. Zo, braaf. Juist. Daar moet het naartoe, Marijke. Daar moet het naartoe. Juist. Maak ook rustig even een keer weer een overgang terug. Dat je even, ja, braaf. En dat je de hand even kan ontspannen. Juist, dat die paarden ook weten van oké, vanuit de ontspanning moet ik mijn werk doen. Dus af en toe doe je even met je hand een beetje naar voren, naar boven. Ja, vooral dat. Breng hem als het ware aan je teugel, breng hem nog een beetje weg in de hoofd-halshouding. Maar als je daar te veel steun neemt, dan knikt hij er doorheen en dan krijg je te veel gewicht in de voorbenen. Dus af en toe, Marijke, weg daar. Tikkie, ja, hand omhoog, juist. Dus zo gauw die te diep wegzakt, tik je een keer aan met het been, nou, dan draaf je maar weer weg. Bouw maar weer op, Fenna. Ja, altijd aan denken, paardrijden, dat gebeurt richting de horizon. Dat gebeurt voor je. Paardrijden gebeurt niet onder je en zeker niet achter je. Dus iedere keer als je te veel er doorheen knikt, dan even weer stap, til je hem een keer ervoor, zeg, hey, ik wil daarheen. Juist, naar de horizon. Juist, Marijke. Zo bouw je dat op. Laat jezelf ook niet mee voorover nemen, hè. Want dat wil je wel graag. Braaf. Dus je zegt ook tegen jezelf van, ik rij de heuvel op, ik rij voor me uit. Doe maar een keer galopje meenemen. Dat is wel mooi, Fenna. Dat is wel een mooie houding. Juist. Mooie overgang, juist. En ook aan de eerste hulp, Fenna. Ook omdat hij mooi in balans liep in de draf, kon hij ook heel gemakkelijk aangalopperen. Juist. Iedere keer weer een beetje bergop, Marijke. Iedere keer een beetje optillen, voor je uit. Optillen en voor je uit. Ja, dat deed je goed. Dat deed je heel goed. Zo. Oké. Dat werkt. Mooi. Goeie houding, Fenna. Keurig. Ja. Dat is goed, Iris. Marijke, dat is goed. Ja, een keer weer draven. Juist. Voor je. Ja. Juist. Dat voor je uit. Oké. Keer in de stap overgaan. Keer op de rechterhand overgaan. En even weer in de stap. Helemaal leren te verlengen in de hals en te ontspannen. Juist. Goed hoor. Daarheen. Ja. Laat stappen. Juist. Laat marcheren. Doorstappen. Marcheren. Activiteit. Juist. Nog ietsje doorstappen, Marijke. Ja, druk hem maar een keer aan. Zo. Ja, braaf. Daar komt hij. Zo, ja.
Kijk, dat wordt stappen. Doorstappen. Doorrijden. Ja, ja, doorrijden. Op je been, doorrijden. Zo, oké. Mooi. Dit is goed, Fenna. Juist. Zo stapt hij er mooi doorheen. Ja, oké. Bouw maar weer op. Naar een stukje draf. Ja. En altijd voor je uit. Altijd zeggen van, ik presenteer. Hè? Het is eigenlijk net alsof dat je in de bediening zit. Met een dienblad voor je uit. Mooi, niet harder gaan. Even weer opvangen. Korte ophouding en hand weer ontspannen. Ja, ja, tikje omhoog nog maar Marijke. Ja, daar. Oh, niet te hard hè. Dat je wel op het achterbeen kan blijven. Zo, ja. Dat is al beter, Marijke. Nou krijg je het al een beetje voor je. Dat is belangrijk. Die kant op. Ja, goed zo. Denk maar een keer aan een galopje. Als je in een wending bent, kun je een keer aandrukken naar de galop. En dan wel weer voor je uit, Marijke. Beetje helpen. Ervoor. Ja, ja, ja. Zo. Goed zo. Braaf. Daar naartoe. Ja. Dat is goed. Oké, dat is mooi. Nou komt er al meer zelfhouding en meer rust in de galop. Goed gedaan, Marijke. Goed gedaan. Juist, een keer weer draven. Mooi. Dat is goed, Fenna. Nog 1 keer een klein stukje aangalopperen. Dat die paarden ook leren de hulp van de galop te accepteren. Ja, mooi. Mooi, braaf. Voor je houden. Goed zo. Vanuit de wending, hè Marijke? Dat is makkelijker. Vanuit een wending. Want nou gaat hij een beetje hard lopen. En dan kom je er met je hulp er moeilijk bij. Tikkie, klein tikkie. Klein tikkie met been. Tik. Ja, door. Even weer draven zo. Fenna. Ja. Nou tik hem maar een keer aan, Marijke. Kom. Tik. Kom. Tik een keer aan. Galop. Zo. Galoppeer hem een keer aan. Ja, maar dan pak je een stokje erbij. Ja, nog een keer. Nog een keer stokje. Ja, tik hem een keer aan. Ja, oké. Juist. En weer draven. Zo. Goed zo. En weer stappen. Juist. En doorstappen hoor. Echt leren marcheren. Ja, doorstappen. Zo ja. Goed. Ja. Zo. Doe maar vaak afwenden, Marijke, dat hij de aandacht bij jou krijgt. Zo. Oké. Ja, zo stapt hij er mooi overheen, Fenna. Keurig. Ja. Mooi. Ja. Ook deze dames bedankt voor de presentatie en succes in de verdere opleiding. Dank jullie wel.
En dan zijn we alweer aanbeland bij de laatste groep voor de pauze. Nummer 54, Taco. Taco is een nakomeling van Fouke 520 uit de Merrie. Meisje van de Saint-Ire en zij is een dochter van Beert 411. Taco is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,63 meter. Taco is gefokt door A.W. Notenboom uit Putten en een eigendom van A. Okkema uit Britswerd. Taco wordt voorgesteld door Jacob van der Heijden. Hij draagt de oranje armband. Dan nummer 55, Ted van Bedem. Ted is een zoon van Marcus 491 uit de Merrie, V. Lorraine van Bedem. Zij is een dochter van Beert 411. Ted is geboren in april 2022, heeft een verwantschap van 18,58% en een schofthoogte van 1,64 meter. Ted is gefokt door C. van der Belt uit Dedemsvaart en een eigendom van familie Age Okkema uit Siegerswoude. Ted wordt voorgesteld door Iris. Zij draagt de gele armband. Now in the arena, the last group before our big break. Number 52, Taco. Taco is the son of Fouke 520 out of the Mare, meisje van de Saint-Ire, who is a daughter of Beert 411. Taco was born in May of 2022, has a kinship of 18.2%, and his height of withers is 1 meter and 63 centimeters. Taco is bred by A.W. Notenboom from Putten and owned by A. Okkema from Britswerd. He is presented by Jacob van der Heijden, who is wearing his orange armband. Also in the arena, number 52, Ted van Bedem. Ted is son of Marcus 491 out of Mare V. Lorraine van Bedem, who is a daughter of Beert 411. Ted is born in April of 2022, has a kinship of 18.58%, and his height of withers is 1 meter and 64 centimeters. Ted is bred by C. van der Belt from Dedemsvaart and owned by family Age Okkema from Siegerswoude. Ted is presented by Iris Wijnstra, who is wearing the yellow armband. Ja, Jacob en Iris, we kunnen rustig een beetje opbouwen met deze laatste groep voor de pauze. Braaf, juist. Gewoon eerst in de rust een overgang, laat maar gewoon een beetje normaal, juist, draven. Zo. Gaat niet om het snelste rondje. Gaat er wel om welk paard het mooiste in balans, het meest gedragen, de beste zelfhouding vertoont.
Juist. En gewoon zo fijn aan de hand. Dat is beter, Jacob. Zo krijg je hem al mooier, stiller, fijner aan de hand. Braaf. Ja, die kant op, Iris. Juist. Dat is goed, hoor. Zo beginnen. En zo kun je het ook opbouwen. Dan krijg je een betere basis van waaruit je je werk verder kunt ontwikkelen. Mooi. Dat is de bedoeling, Jacob. Zo beginnen. Ja. Zo. En dan Iris iedere keer een beetje terug opvangen. Klein beetje aanzetten van achteren, dat hij leert een beetje ruimte te maken. Tempo niet te hoog, want dan kan hij in zijn ritme zo gauw niet verwerken. Moet iedere keer weer opgebouwd worden. Juist, dat doe je mooi. Heel goed. Zo leren. Bouw maar op naar een stukje galopwerk. Dat is mooi, Jacob. Zo, ja. Kijk. Dat is de bedoeling om zijn natuurlijke kwaliteiten te onderkennen en dat het paard die ook zo goed mogelijk nog verder kan ontwikkelen. Juist. Mooi. Dat werkt, hoor. Zo. Daar tegenaan, Iris. Ja. Dat werk. Ja. Mooi. Zo. Nog even een keer weer terugnemen naar de draf. Klein stukje draven. Even weer wat rust inbouwen. En dan doe je zo nog een keer aanspringen. Dat ze leren vanuit de rust te werken. Goeie houding, Jacob. Zo er tegenaan. Ja, braaf. Zo, een keer terugnemen, een keer draven. En nog één keer opnieuw aanspringen op de linkerhand. Juist, zo Iris. Dat is goed, hoor. Ja, mooi, braaf. Dat is ook een kwaliteit, hè, dat een paard vanuit de draf, vanuit de wending, heel gemakkelijk op de eerste hulp van de ruiter de overgang pakt. Zo, ja. Mooi. Een keer weer draven. Goed gedaan. Zo. En rustig naar de stap toe werken. En van hand veranderen. En laten stappen. Echt laten stappen. Laten marcheren. Naar voren. Ja. Laat hem de hand meenemen. Laat hem een beetje rek daarheen maken. Ja. Dat is een mooie rek naar voren. Heel goed. Zo leren stappen. Ja. Help hem maar een beetje aandrukken. Iris, dat hij wel oprekt naar voren. Ja. Daar gaat hij. Daar gaat hij. Mooi. Dat meenemen. Ja. Ja. Juist. Dat is belangrijk, hè. Zo. Goed gedaan. Ja. Mooi. Oké. Bouw maar rustig weer op. Naar een stukje draf. Ja hoor. Zo stapt hij er goed tegenaan, Iris. Dat is belangrijk. Ja. Zo. Vooral niet te hard rijden, Iris. Want dan gaat hij vlug worden in zijn ritme. Dus iedere keer een beetje opvangen. Net een klein beetje bijdrijven. Ja, dat hij iedere keer vanuit een rustiger ritme meer ruimte kan pakken over de bodem. Braaf, dat is wel mooi. Zo, ja. Kijk, kijk, dat ja. Zo, keurig. Heel goed. Zo rij je daar mooi meer beweging, meer ruimte onder. Juist. Zo er naartoe, Jacob. Dat is een mooie houding. Zo naar de hand toe. Juist. Bouw maar op naar een galopje. Zo. Ja. Fijn. Ja. Zo voor je houden.
Iedere keer een beetje toestaan. Net een beetje eruit. Ja, die kant op, Jacob. Ja, braaf. Zo, ja. Mooi. Dat is een mooie houding, Iris. Zo er naartoe, hè. Ja. Goed. Ja, braaf. Keer weer draven. Braaf. Zie je, nou krijg je de galop al veel meer rust in de galop. En al veel gemakkelijker. Zo, ja, daar tegenaan. Nou zie je ook in de draf, Jacob, dat je de kwaliteit van galopperen, de impuls daarvan, kun je nou heel mooi meenemen. Mooi stuk draf. Heel mooi in balans. Nog één keer aangalopperen. Braaf. Juist. Keurig. Zo braaf. Ja. Juist. Oké. Dat is mooi. Laat ze maar weer draven. En neem die impuls vanuit de draf zo mooi mee in de... vanuit de galop neem je zo mooi mee in de draf. Dat zit daar mooi. Dit werkt, Iris. Zo druk je mooi tegen de hand aan. Zo kun jij zijn kwaliteiten ontwikkelen. Zo, ja, dit is mooi. Zo er naartoe. Goed zo. Mooi. Stukje stap. En direct uitschuiven in de stap. En door laten marcheren. Juist. Mooi. Zo begint hij het bit al mooi te accepteren, Iris. Want hij krijgt een hele mooie schuimkraag. Belangrijk, hè? Dat een paard fijn, stil de verbinding accepteert. Ja, dat is mooi, Jacob, hoor. Zo in balans. En zo het lichaam van het paard zo leren gebruiken. Dames en heren, heel vriendelijk bedankt voor jullie presentatie. En heel veel succes. Dank u wel. Dan gaan we nu over naar de grote pauze. Wij beginnen om 12:30 weer met de volgende groep. We will now have our big break and start with the following group in 30 minutes. So next group at 12:30.
En dan zijn inmiddels de eerste paarden alweer in de baan na de pauze. We hebben een kleine wijziging in de startlijst. Dus we hebben nu in de baan nummer 59, Tjorre Evas W. Dat is een jonge Elias, 494 uit de Merrie Seitske W. Zij is een dochter van Ulbert, 390. Tjorre is geboren in april 2022. Heeft een verwantschap van 17,47% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tjorre is gefokt door Evert Wind en Astrid Heldenweg uit Zevenhuizen en in eigendom van H. de Jong en J. van der Zijp uit Oude Haske. Tjorre wordt voorgesteld door Iris Wijnstra en zij draagt een gele armband. Bij Tjorre in de baan nummer 64, Tomke van der Hofstad. Tomke is een zoon van Marcus 491 uit de Merrie Lutske van der Hofstad. Zij is een dochter van Tjerk 328. Tomke is geboren in april 2022, heeft een schofthoogte van 17,83% en een schofthoogte van 1,63 meter. Fokker is de heer F. Alga uit Oudega en de eigenaar is H. Eppinga uit Oude Meerdum. Tomke wordt voorgesteld door Mette Marit Eppinga en zij draagt de oranje band. And now the first stallions in the arena after our break. We have a little change in the starting order. So in the arena now, number 59, Tjorre Evas W. He's the son of Elias 494 out of the mare Seitske W, who is a daughter of Ulbert 390. Tjorre is born in April 2022, has a kinship of 17.47, and his height of withers is 1 meter and 62 centimeters. Tjorre is bred by Evert Wind and Astrid Heldenweg from Zevenhuizen and owned by H. de Jong and J. van der Zijp from Oude Haske. Tjorre is presented by Iris Wijnstra, who is wearing the yellow armband. In the arena with Tjorre is Tomke van der Hofstad, number 64. Tomke is a son of Marcus 491 out of the mare Lutske van der Hofstad, who is a daughter of Jack 328. Tomke is born in April of 2022, has a kinship of 17.83%, and the height of withers is 1 meter and 63 centimeters. Tomke is bred by F. Alga from Oudega and owned by H. Eppinga from Oude Meerdum. Tomke is presented by Mette Marit, who is wearing the orange armband. Vangen Mette dat hij er niet doorheen loopt. En dan vang je een klein beetje op. Zo, daar ja. Precies. Dat werkt hoor, dat is mooi. Zo er tegenaan. Ja. Deze houding Iris, dat is goed. Goed. Dat werkt hè. Ook al komt hij een keer iets over de teugel, helemaal niet erg. Rijd er gewoon zo tegenaan. Dat werkt. Ja. Mooi. Deze rust, deze controle. Juist. Dat is goed, Mette. Dat is een mooie houding. Zo er tegenaan. Dat is goed, Iris. Juist. Dat wordt beter op 2 teugels. Zo, ja. Goed zo. Ja, mooi. Even een keer afwenden. Mette, dat je een beetje de ruimte zoekt. En dan bereid je rustig voor naar een overgangetje naar de galop. Ja. Ja. Zo. Neem maar rustig even weer terug, Iris. Ja, ietsjes meer voor je houden nog, Mette. Ja. Ja, precies. Juist. Daar. Oké. Goed. Daar achteraan, Iris. Ja.
Ja, braaf. Zo, druk hem daar maar naartoe hoor. Goed zo. Ja. Laat hem nog maar een keer aanspringen met de... Ja, goed zo. Ja. Zo. Oké, keer weer draven, Iris. Dat is goed hoor. Gewoon zo rustig. Een keer weer terug. Juist. Even weer op laten zoeken. Even weer die ontspanning erin brengen. Daar tegenaan. Juist. Doe nog 1 keer weer aanspringen. Allebei. Ja, mooi. Dat was hem, hè, Mette. Nou had je gelijk de reactie. Goed zo. Zo er naar voren tegenaan. Dat is een betere houding. Ja. Oké. Nu maar een keer weer draven. Braaf. Ja. Goed. En dan een keer rustig terug naar de stap. En dan ga je maar hand veranderen. Laat maar stappen. Laat ze echt stappen. Dat ze ook echt mooi op lengte naar voren doormarcheren. Ja. Juist. Dat werkt Iris. Zo leren dat hij doortrekt naar voren. Ja. Door. Goed. Ja, braaf. Mooi. Kijk. Zo beginnen ze allebei mooi te ontspannen in de bovenlijn. Zo kun je er mooi achteraan rijden vanuit je been. Dan zijn ze ook ontvankelijker voor je been, omdat ze zich losser laten in hun lichaam. Mooi hoor. Heel goed. Zo doorstappen. Dat is een belangrijk ding. Goed. Zo, bouw maar weer op. Naar een overgangetje naar de draf. Ja. Goed zo. Juist, dat werkt Iris. Zo mooi stil er tegenaan. Deze houding is goed, Mette. Zo leren werken. Keurig. Kijk maar naar zijn orenspel. Als het orenspel zo mooi erop staat, heb je ook de verbinding mooi naar de hand toe. Loop je mooi in de goede houding. Zo, bouw maar op naar een galopje. Ja, makkelijk. Heel makkelijk, hè, Iris? Juist. Heel goed. Kijk. Ja, zo druk je hem er heel mooi tegenaan. Ja, buitenkant. Klein tikje aan de buitenkant. Dan stap je er straks zo in. Mooi. Dat is fijn, Iris. Ja, ga maar mee. Ga maar gewoon mee. Hou ietsjes buiten teugel aan. Ja, braaf. Zelf omdenken hier, Mette, dat je er een beetje achter blijft. Laat je niet te gauw meenemen in je bovenlichaam naar voren. Juist, blijf erachter zitten. Blijf achter je paard zitten. Zo, braaf. Juist, keer weer draven. Goed, zo. Mooi. Oké. Zo, even in de draf zo er tegenaan rijden. Even gebruik maken van die impuls van de galop. Ja, mooi Iris. Dat is de bedoeling. Nog 1 keer weer aanspringen. Braaf. Ja, goed zo. Keurig. Dat is mooi op de eerste hulp, Iris. Met nog een klein... Ja, mooi met de... Oké. Hebben ze. Ja, daar leren die paarden mooi hun werk. Goed gedaan. Goed gedaan. Zo, een keer weer draven. Mooi hoor. Zo, ja. En nou geleidelijk aan in de hand mee laten nemen. Erin laten zakken. Dat ze de hals naar voren, naar beneden erin laten zakken. Zo. Braaf. Juist. Juist. En dan overgaan. Mooi daar. Heel goed. Dat is de bedoeling, Iris. Heel goed.
Dan overgaan naar de stap. Ja. Ja, braaf. En stappen. En leren marcheren. Oprekken. Zo, ja. Zo, dat. Goed. Goed. Zo doorstappen. Ja. Ja, braaf. Mooi. Goed begin. Na de middagpauze, dames. Netjes gedaan. En heel veel succes in de verdere opleiding. Dank jullie wel. En dan nu in de baan nummer 60, Piekus. Piekus is een nakomeling van Tide 501 uit de merrie Jitske Frederike H. Zij is een dochter van Brandus 345. Piekus is geboren in mei 2021. Hij heeft een verwantschap van 18,58% en een schofthoogte van 1,65 meter. Piekus is gefokt door S. Haveman uit Noordberchem en in eigendom van S. van de Veen uit Rottevallen. En hij wordt voorgesteld door Christina Bijkstra en zij heeft de oranje armband om. Ook in de baan nummer 61, Rambo Utegrachten. Rambo is een nakomeling van Arend 515 uit de merrie Sarak. Zij is een dochter van Epke 474. Rambo is ook geboren in 2021, heeft een verwantschap van 17,93% en een schofthoogte van 1,65 meter. Rambo is gefokt door MHA Schothorst uit Soest en in eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. En hij wordt voorgesteld door Natasja Scholte. Zij draagt de gele armband. Now in the arena, number 60, Piekus. Piekus is the son of Tide 501 from Mare Jitske Frederik H., who is a daughter from Brandus 345. Piekus is born in 2021. His kinship is 18.85% and his height of withers is 1 meter and 65 centimeters. Piekus is bred by S. Haveman from Noordburgum and owned by S. van de Veen from Rottevallen. Piekus is presented by Christine Dijkstra, who is wearing the orange armband. Also in the arena, number 61, Rambo uit de Grachten. Rambo is a son of Arend 515 from Mare Zarak, who is a daughter of Epke 474. Rambo is also born in 2021, has a kinship of 17.93%
and his height of withers is 1 meter and 65 centimeters. Rambo is bred by MHA Schothorst from Soest and owned by J. Kleinstra from Groningen. Rambo is presented by Natasha Scholte, who is wearing the yellow armband. Zo, eerst even een beetje stappen op de linkerhand. Christine. Zo. 2 4-jarige paarden. Zo ja, dat is mooi stappen. Belangrijk dat een paard ook vanuit je been, achter de hand aan. Zo ja, dan laat hem maar rustig een beetje wennen, Christina, dat hij de hand op gaat zoeken en de hele hals daar eerst wat meer meeneemt. Dat is belangrijk. Kijk. Dan krijg je de hals meer op lengte. Dat stukje werk, hè. Zo eerst leren. Juist. Goed. Braaf. Leer een paard dat hij de hals meeneemt en zijn hoofd meeneemt naar voren. Zodat hij, als hij de hals oprekt naar voren, dat hij de aanspanning over de schoft, over de rug heen, beter voor elkaar krijgt. Mooi. Want als een paard zich in de rug niet aan laat spannen, dan krijg je de achterhand, de motor, krijg je nooit de goede kant op. Krijg je nooit tot dragen. Zo. En dan van hieruit, Christine, een keer aandraven, weer stappen, een keer weer aandraven, maar met het hoofd hals laag. Dus niet eerst aan de voorkant beginnen, maar zo eigenlijk voor jouw gevoel, juist zo een beetje wegsukkelen. Ja, braaf. Leer hem dat hij de hals daar naartoe laat zakken, niet te traag, braaf. Zo, daar eerst achteraan. Eerst weer stappen. Ja, doorstappen. Braaf. Ja, ga maar mee. Braaf, goed gedaan. Leren dat hij de hals meer gebruikt. Juist, dat werkt hoor. Braaf. Geef hem de kans. Juist. Kijk. Ja, draaf maar weg. Fijn. Geef hem die kans dat hij die hals naar voren brengt. Ja, draaf zomaar even door. Juist. Tempo niet te hoog, hè, Natas? Als je hem hoort dat hij aantikt, ligt tempo net te hoog. Dat is beter, Christine, dat is beter. Daar achteraan. Juist. Hals, hoofdhouding moet daar minstens naartoe. Dat is beter. Daar, juist. Dat heet meer achter de hand aanrijden. Dus die hals moet niet terug omhoog, maar die hals moet naar voren, dat hij de rug keurig. Dat principe. Die kant op. Juist. Dat leren. Goed gedaan. Goed begrepen. Goed, Natas. Zo, ja. En maak maar rustig een keer weer een overgangetje terug, Natas, dat hij nog een beetje makkelijker onder jou wil blijven. Juist. Dit werk, hè, Christine? Dat is mooi werk. Juist. Dat zijn de natuurlijke kwaliteiten van het paard die jij daar naar voren laat komen. Mooi. Kijk. Ja, draaf daar maar weer uit aan. En dan mag je daar straks ook een keer uit aangalopperen. Maar leer dat paard dat hij zijn hoofd nog verder van de romp af wil brengen. Ja, daar moet je rustig achteraan werken. Braaf. Juist. Ja. Bij de spiegelrij een klein gebroken lijntje, dat hij niet zichzelf op gaat zoeken en gaat zien. Zo. Galoppeer maar een keer aan. En ook in de galop eerst naar voren. Ja, laat gaan. Laat het hoofd naar voren afvloeien. Laat maar gaan. Braaf. Juist. Ja, braaf. Altijd zien als ruiter dat je
dat je aan de gang komt. Dat je, braaf, ga maar mee. Kom vanzelf terug. Braaf. Maar eerst die paarden in het tempo laten komen en zeggen, joh, mooi Christine. Daar kan hij leren galopperen. En daar kun jij de hand ook een keer een beetje meegeven. Maar die hals moet daar verder naartoe gereden. Ja, buitenkant bij. Kijk, ga daar maar achteraan. Dat werkt hoor. Heel goed. Zo, een keer weer draven. Ook belangrijk dat je hem een keer vaker aan laat springen. Mooi. Braaf. Goed zo. Oké. Zo er tegenaan, Natasja. Goed gedaan. Dat werkt. Zo in de verbinding. Mooi. Ja. Even een keer stap. Een keer hand veranderen. Zo zakt je al mooi er naartoe, Christine. Juist. Goed gedaan hoor. Braaf. Goed, ga mee hè. Ga mee. Zo ja. Kijk, dat werkt Christine. Dat is mooi hoor. Dat goed leren. Juist. Mooi Natasja. Zo doorstappen. Ja. Juist. Mooi vlijtig. Mooi taktmatig. Zo over de rug door laten stappen. Belangrijk hoor. Heel belangrijk. Mooi. Zo krijg je alle gewrichten en spieren aan het werk. Ja, dan ben je eigenlijk de beste fysiotherapeut voor je paard. Goed. Mooi. Keer weer aandraven. Dit principe, hè, Christine, dat je iedere keer zegt van nee, niet bij mij op schoot. Juist van mij af. Ja. Ja, dat mag. Zo, draaf een keer weer aan. Zo uit deze houding. Eerst op je been aandraven en dan geleidelijk aan een beetje oppakken. Maar dat hij laag wil blijven, daar. Met zijn hals en zijn hoofd. Zo, ja. Goed. Niet te hard, Natas. Niet te hard. Iedere keer weer terug. Anders dan loopt dat te veel naar voren in het lichaam. Dan kan je dat achter niet zo gauw bijbenen. Ja, ga er maar uit. Ga daar weg. Ja, Christine. Niet te lang niet in een passageachtige draf. Niet opgehouden. Iedere keer leren dat hij afrolt naar voren. Ja, ga daarin mee. Juist. Ga daarin mee. Dit is een normale draf. Hand mee naar voren. Juist. Druk daar achteraan. Dat is een normale houding en een normale draf. Zo kan hij zijn kwaliteiten tentoonstellen. Ja, mooi. Goed gedaan, Natas. Zo werken. Ja. Galoppeer maar aan, Christine. En rol hem eerst af. Rol hem eerst uit. Dat hij zich niet oprolt, maar juist een beetje afrolt. Ja, druk dat. Ja, braaf. Kijk, dat is beter. Druk daar maar met je been achteraan. Ja, galoppeer maar aan. Zo. Juist daar naartoe. Goed. Ja. En dan ga je maar mee. En laat die galop maar komen. Laat hem maar onder je door rollen. Zo, ga maar mee. Ja. Ja, braaf. Keer weer draven, Natas. Goed hoor. Pak de galop al heel makkelijk op. Zo, ja. Daar wegdrukken, Christine. Druk iedere keer de hand weer mee naar voren. Laat hem daar mooi afrollen naar voren. Weg. Ja, weg. Weg. Juist. Daar is naartoe rijden. Goed, druk hem maar aan met je been. Hand mee naar voren. Druk maar aan met je been. Die richting. Juist. Goed gedaan. Dat werkt. Mooi.
Daar kom jij met een langere hals, met meer rek in de bovenlijn. Juist, kijk, heel goed. Dat is de bedoeling. Zo maak jij lengte in het frame. Goed gedaan. Een keer weer draven. Tussendoor ook even een keer stappen, hè, Natas. Braaf. Zo, ja. Juist. Mooi. Ga mee, hè, Christine, ga mee. Druk daar mooi achteraan. Juist. Ja. Oké. Dat werkt. Braaf. En een keer stappen. Juist. Oh, braaf. Mooi. Doorstappen. Ook in de stap goed actief naar voren doorwerken. Ja, mooi. Pak een gebroken lijntje dat je niet in de spiegel kijkt. Dan hou je de aandacht mooi bij jou. Precies, doorstappen, doorstappen. Ja, doorstappen. Precies, goed gedaan. Kijk, nou begint hij de hals naar voren erin te laten zakken. En dan krijg je meer rug- en lendengebruik. En het gevolg daarvan is dat hij het achterbeen beter kan gebruiken. Juist, dat is beter. Zo werken. Mooi. Zo is goed hoor. Ja, zo zakt hij er mooi in, Natasja. Zo laat hij de hals mooi vallen. Braaf. Dat is de bedoeling. Zo, ja. Mooi. Juist. Goed zo. Oké. Laat me weer stappen, Christine. Oh. Braaf. En stappen. En stappen. Juist. Die kant op. Mooi. Ja. Oké. Braaf. Zo, ja. Zo een beetje wenden, dan hou je de aandacht er goed bij. Braaf. Mooi. Dames, bedankt voor jullie presentatie en heel veel succes in je verdere opleiding. Dank je wel. En dan nu in de baan nummer 62, Sidon B. Sidon is een zoon van Waander 512 uit de merrie Reza van de Stoven. Zij is een dochter van Timon 456. Sidon is geboren in 2021, heeft een verwantschap van 17,36% en een schofthoogte van 1,64 meter. Sidon is gefokt door A. Wink uit Elahuizen
en in eigendom van stoeterij Friese Visser en mevrouw M.C.L. Veurink uit Drachten. Zij stelt ook de hengst voor en zij draagt de oranje armband. Nummer 63, Sieboud A.R. is een zoon van Wieboud 511 uit de merrie Meino 2 van de Homar. Zij is een dochter van Tjalle 454. Sieboud is ook geboren in 2021, heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,68 meter. Sieboud is gefokt door Age Okkema en familie R.S. Visser uit Bedaard en in eigendom van familie Age Okkema uit Siegerswoude. Sieboud wordt voorgesteld door Jesper Faber en hij draagt de gele armband. Now in the arena, number 62, Sidon W. Sidon is a son of Wander 512, out of the mare Reza van der Stoven, who is a daughter of Timon 456. Sidon is born in 2021, has a kinship of 17.36%, and his height of withers is 1 meter and 64 centimeters. Sidon is bred by A. Wink from Elahuizen and owned by stoeterij Friese Visser and mevrouw M.C.L. Veurink from Drachten. Merle Furlink is also the one who is presenting the stallion, and she's wearing the orange armband. Number 63, Sieboud A.R. is a son of Wieboud 511, out of the mare Meino 2 van de Homar, who is a daughter by Tjalle 454. Sieboud is also born in 2021, has a kinship of 17.2%, and his height of withers is 1 meter and 68 centimeters. Sieboud is bred by Age Okkema and family R.S. Visser from Bedaard and owned by family Age Okkema from Siegerswoude. Sieboud is presented by Jesper Faber, who is wearing the yellow armband. Juist. Kom maar, kom maar. Mag rustig een beetje wenden, Jesper. Je mag de hele baan gebruiken. Worden ze vaak wat makkelijker van als je een beetje begint te sturen, zo tussen je been. Worden ze iets makkelijker, iets eerder ontspannen van. Zo ja, dat werkt. Mooi. Als kan Merle nog een beetje teugel geven, dat hij iets meer lengte krijgt. Ja. En dan gaan we op de linkerhand beginnen, Jesper. Kijk, dit wordt beter, Merle. Nou begint hij een keer uit te blazen en dan laat hij de hals meer vallen. Ja, daar kun je achteraan rijden. Juist, mooi. Nou bouw maar rustig op naar een drafje. Gewoon vanuit de rust. Mocht hij nog wat fanatiek zijn, nou dan wend je een keer weer af. Neem een keer weer terug naar de stap en bouw je weer opnieuw op. Maar je wil rustig vanuit de normale houding en vanuit normale rust kunnen beginnen. Zo, juist. Zo, ja. Dat is goed. Mooi. Deze houding, Merle, is goed en dit tempo is ook goed. Als je nog steeds een beetje zacht kan maken aan je hand, dat hij zich nog een beetje opent aan de voorkant. Ja, druk daar nog een klein beetje achteraan, dat nog net iets makkelijker naar voren. Juist, daar ja, net iets makkelijker meenemen naar voren. Zo, juist. Dat is goed, Jesper. En weer rustig een beetje opvangen. Speel een beetje met houding en tempo. Dat je een beetje opvangt, een beetje wegdrukt. Braaf, ja. Ga maar weer mee, Merle.
Ja, druk. Ja, hoeft niet altijd een overgang te zijn naar de stap. Een tempowisseling is ook goed. Juist, dat is een betere houding, Jesper. Zo er tegenaan. Mooi. Kijk, dat stukje ontspanning, Merle, dat kan je gebruiken. Dat stukje ontspanning. Ga daar maar in mee, hoor. Ga daar maar in mee. Oké, bereid maar voor een galopje. Als je voelt van, oké, ik kan erbij komen, dat hij begint te ontspannen. Dan spring maar een keer aan. Ja. Zo. Buitenkant. Braaf, oh braaf. Zo. Binnenhand een beetje ontspannen, Merle. Buitenbeen klein beetje bijdrukken. Binnenhand een beetje weg. Ja, iets braaf, braaf, zo. Half goed. Oké, nog één keer opnieuw. Braaf. Niet te veel in de hand houden. Klein beetje met rechter teugel eraan en met linker teugel wat losser. Buitenbeen naar achteren. Buitenbeen terugleggen. Braaf. Oh. Doe het stokje even aan de buitenkant. Stokje even rechts. Zo. Ja, je hebt hem te pakken. Je hebt te pakken. Rijd door, rijd door. Zo, ja. Goed. Oké. Dat is wel een goede houding, Jesper. Laat hem er zo tegenaan lopen. Braaf. Goed. Ja. Juist. Goed. Een keer weer draven. Goed gezien. Zo, ja. Oké. Even een keer weer stap. Braaf. Zo. Goed zo. Juist. Hand makkelijk hoor. Braaf. Oké. Even weer stappen, Merle. Braaf. Oppassen dat je hem niet te veel in de hand houdt. Hè. Geef nog een beetje meer lucht. Ja, dat mag. Braaf. Zo. Een keer van hand veranderen. Zo doorstappen, van hand veranderen. Maar stappen. Dat is ook echt leren te marcheren. Zo, ja. Door. Ja, braaf. Kijk. Nou laat hij de hals al beter dalen, Merle. Dat is belangrijk. Zo naar voren erin stappen. Door, door. Ja, braaf. Zo doorstappen. Mooi. Kijk, daar begint hij achter de hand aan te drukken naar voren. Geef hem die ruimte maar. Dan gaat hij ook eerder ontspannen. Zo, ja. Juist. Geef hem die ruimte. Mooi. Oké, keer weer aandraven. Ja. Goed. Tempo niet hoger, Jesper. Ja. Iedere keer een beetje opvangen, dat hij net een klein beetje geslotener blijft. Ja, braaf. Houding is verder goed hoor. Ja, daar tegenaan. Mooi. Deze houding, Jesper. En dit tempo. Zo, daar tegenaan. Juist. Kijk. Dat is mooi. Zo, ja. Oké. Braaf. Heel makkelijk aan je hand, hè. Zo. Dus niet te gauw oppakken. Geef hem een beetje mee. Geef die ander ook de ruimte, hè, als jij er binnendoor rijdt. Dat je Jesper niet van de sokken rijdt. Zo. Juist. Dat werkt, Merle. Ga maar mee, hoor. Galoppeer maar een keer aan. Goed. Dat is mooi, Jesper. Braaf. Even weer opvangen. Goed de buitenteugel erbij houden. Binnenteugel makkelijk. Klein tikkie met stokje achter je. Ja, mooi. Goed gedaan. Goed gedaan.
Daar pakt hij hem. Ga mee. Druk de hand mee naar voren. Druk achteraan met je been. Op je been erachteraan rijden. Ja, druk dat maar achteraan. Zo, ja. Goed. Dat werk leren. Goed gedaan. Juist. Zo, ja. Kun je weer opvangen, Jesper. Braaf. Juist. Goed zo. Kun je weer draven. Zo. Oh. Tempo weer een beetje opvangen, Jesper. Dat hij in de draf iets meer bij elkaar kan blijven. Zo, dat werk. Juist. Mooi. Daar tegenaan. Ja. Goed. Ga zo maar mee, Merle. Ga maar mee, hoor. De hals niet te hoog erop zetten. Laat die hals voor je uit. Ja, ga maar mee met je hand. Laat die hals nog meer voor je uitzakken. Goed. Daarheen, hè. Oké. Braaf. Braaf. Oh, ga mee. Zo, ja. Oké, keer weer stappen. Zo, en doorstappen. Direct uitschuiven. Ja. Zo. Doorstappen, doorstappen. Ja, kan nog een klein beetje bijdrukken, Jesper, dat hij nog net een tandje meer aantrekt. Ja. Net iets meer zijn best laten doen. Ja. Ja. Kijk, daar achteraan drukken. En als hij dat begint te doen, als hij net een tandje meer aantrekt, dan laat hij de hals ook nog beter zakken. Maar kijk, dat stukje werk, dat je rijdt daar nog net een tandje meer achteraan, dan krijg je mooier over de rug. Juist, zo stappen, hè. Echt zo eruit stappen. Juist, dat is mooi, Merle, dat werk. Ja, ook jullie bedankt voor de presentatie en veel succes. Dank jullie wel. En dan nu in de baan de laatste groep van vandaag. We beginnen met nummer 58, Toren van de Waaldijk. Toren is een zoon van Waander 512. Uit de merrie Monte van de Volharding. Zij is een dochter van Rindert 406. Toren is geboren in maart 2022, heeft een verwantschap van 17,35% en een schofthoogte van 1,63 meter. Toren is gefokt en in eigendom van Willem Houtenman uit Ossenzeil en wordt voorgesteld door Keertje Sandstra en zij draagt de oranje armband. Bij Toren in de baan Thijs van het Hermalen. Thijs is een jonge Tiede 501 uit de merrie Renilin C. van de Ketting. Zij is een dochter van Deutschen 420.
Thijs is geboren in mei 2022, heeft een verwantschap van 18,04% en een schofthoogte van 1,64 meter. Thijs is gefokt door W. Lucius uit Schijndel en een eigendom van de familie Aage-Okkema uit Siegerswoude. Thijs wordt voorgesteld door Iris Wijnstra en zij draagt de gele armband. And now the last group of the day in the arena. First stallion is number 58, Tore van der Waaldijk. Tore is a young Waander 512 out of the mare Monte van der Volharding. She's a daughter of Rindert 406. Tore is born in March 2022, has a kinship of 17.35% and his height of withers is 1 meter and 63 centimeters. Tore is bred and owned by Wilme Houteman from Ossenseil and presented by Geertje Sandstra, who is wearing the orange armband. And last but not least, number 65, Thijs van het Hermalen. Thijs is a young Tide 501 out of the mare Rainy Lynn Safe van de Ketting, who is a daughter of Deutschen 420. Thijs is born in May 2022, has a kinship of 18.04%, and his height of withers is 1 meter and 64 centimeters. Thijs is bred by W. Lucius from Schijndel and owned by family Aage-Okkema from Siegerswoude. Thijs is presented by Iris Wijnstra, who is wearing the yellow armband. Oké, dan gaan we de laatste groep aan u presenteren. Paarden stappen mooi ontspannen, zodat hij de hals al mooi zakken, Iris. Dat is belangrijk. En deze van Geertje, zo er naartoe stappen. Kan nog een tandje actiever. Test dat uit of hij net iets meer aan wil trekken naar voren. Zo, juist, dat is mooi. Zo is goed hoor. Zo, dan bouw je dat maar rustig op. Naar een stukje drafwerk. Braaf. Juist. Iedere keer in tempo, een beetje opvangen, klein beetje naartoe drukken. Niet te diep, hè Geertje? Doordat die iedere keer druk je het net een beetje voor je uit. Zo. Juist. Heel rustig tempo, Iris. Hou het mooi bij elkaar. Kalm. Kalm tempo. Juist. Zo, ja. Ja, dat is beter. Rustig. Zo, ja. Kijk, daar tegenaan. Mooi. Nog een keer weer opvangen, Geertje. Klein beetje terugschakelen. Af en toe, hè, dat je niet in ene streep naar voren. Precies, dat je hem ook een klein beetje weer opvangt. Laat wachten en dan er weer achteraan rijdt. Dat je wel grip krijgt op houding en tempo. Zo. Ja, goed gedaan. En weer rustig opvangen. Juist. Zo krijg je hem beter aan de hulpen. Even een keer overgang naar de stap.
Zo, Geertje, pakken we even weer op. Doe even een keer weer aandraven. En dan mag je hem zo voorbereiden voor een galopje. En wil jij even gewoon een beetje rondstappen hier? Juist. Goed gedaan. Zo voor je houden. Juist. Goed zo. Daar tegenaan. Ja, op eraf. Zo. Juist, juist. Neem een keer weer terug naar de draf. Zo, opvangen buitenkant, binnenhand een beetje makkelijk voor je houden. Oh, niet te hard hoor. Zo, juist. Druk daar maar een keer tegenaan. Doe nog 1 keer weer aanspringen. Ja, netjes. Goed gedaan. Zo, oké, dat is goed. Zo, nou neem maar rustig terug. Even een keer stap. Braaf. Zo, laat maar stappen. Juist, een keer hand veranderen. Juist, schuif maar een beetje uit. Ja, die kant op hoor. Tik, tik. Zo ja, daar achteraan. Mooi. Die kant op hè Geertje. Zo krijg je hem beter aan stappen. Krijg je meer activiteit en ruimte. Ja mooi, dat werk leren. Zo ja. Dan draaf maar een keer weer aan. Ja. Oké, even een keer weer stap. Braaf. Nou was hij bij het aandraven, kwam hij een beetje tegen je been in. Nou een klein beetje vragen met je binnenbeen, net een beetje stelling. Tik je binnenbeen, zo. Ja, en dan op, ja, dat, ja, goed. Hand mee, juist, ga maar door. Juist. Dat hij zich niet erin gooit, maar dat hij van achteruit begint. Zo, ja, daar naar voren er tegenaan. Dat is een betere houding. Juist. Daar naartoe hoor. Ja. Goed. Deze houding. Zo ja. Mooi. Een keer aangalopperen. Ja, ga maar mee. Ga maar mee. Ja. Dat. Juist. Klein beetje optillen aan je binnenhand dat die voor je blijft. Een beetje voor je uit. Juist. Daar naartoe. Ja. Goed. Dat is een betere houding. Ja, goed gedaan. Zo druk jij hem er mooi naartoe. Kun je weer draven. Zo. Juist. En nou laat hem maar geleidelijk aan de hals strekken. Laat geleidelijk aan het hoofd zakken. Zo, ja. Goed zo. En in stap overgaan. En doorstappen. Goed, zo doorstappen. Ja. Mooi. Zo werken. Goed gedaan. Ja. Ook voor deze beide dames bedankt voor de voorstelling. Ja, jammer Iris, maar het was niet helemaal regelmatig. Dus vandaar dat we dan de beoordeling moeten beëindigen. En deze zo doorwerken, Geertje, dat hij zich nog een beetje gaat ontspannen in de bovenlijn. En verder hopen dat het snel weer op kan pakken en weer verder kan. Veel succes.
Nou, dit was de laatste voorrijdag hier in Nunspeet. We gaan de volgende keer naar Exlo. Wij hebben genoten van uw paarden. En, ik kan alleen maar zeggen, hou ze heel. En we zien u op de derde voorrijdag terug. Bedankt. En met die woorden zijn we aan het einde gekomen van de tweede voorrijdag. De volgende voorrijdagen zijn op 5 en 7 augustus. Dan gaan we naar Exlo en zal ook de livestream weer aanwezig zijn. Hopelijk tot dan en een hele fijne dag gewenst.